Hartelijk welkom, dames en heren. Dit is het decor van de Markt in Sittard. Deze vastelovensdag ook wel bekend als het Marotteriek. We gaan kijken naar een van de hoogtepunten van de Sitterse vastelovend. Dat is namelijk de grote vastelovensoptocht. Deze wagen, dat is vooral, dat trekt de Maart over. En de wagen die is ieder jaar present in de optocht. Met voorop de lui van het optochtcomité en de dames van het optochtcomité die verantwoordelijk zijn voor de organisatie van deze optocht. Neven mij ook Paul-Jean Jesse, bekend in het Sittersje. Hij zal vandaag erbij zijn voor het commentaar, het co-commentaar zoals dat zo chic is. Paul-Jean, welkom. Goedemiddag Tom. Goedemiddag Lee in Limburg. We zitten hier te genieten van het Sunke. Fijn op de schoonste plaatsje die ze kunnen hebben, midden op de maat. En gewoon kijken naar de schitterende optocht door langs de Paperskerk. Zo. Er zullen veel thema's voorbij zijn komen vanmiddag. Dat weet zich als richtige Sitterder weet zich daar alles van. Vandaag dat we er blij met zijn dat zich erbij is. Laten we beginnen met een van de vele verenigingen die we hier in het Sittersje hebben. Dat zijn namelijk de dames die hier zijn met de baton in de handje. Want zo is de stak dat ze vast hebben. Wat zijn we hier? Dat zijn dansmariekes, zal maar zeggen. En zit er toch geen cultuur in, maar dit is een groep dames die er met begonnen zijn, dat opgepakt hebben. En ja, eigenlijk ieder jaar de optocht openen met hun jeugdig en hun dames-echtige uitstraling. En ja, als ze komen met het Sunke en het zeker de kleine kinderen dan stimuleren, dan is er een waardebegin van een optocht. En zo hebben we ervaring, deze dames. Want vorige week waren ze er ook bij in de Kenjeroptocht. Want er zijn eigenlijk twee belangrijke optochten in het Sittersje. Dat is de optocht van vandaag, de grote optocht. Maar vorige week over de Kenjeroptocht hier. Vorige week over de kinderoptocht. En het is ook zo om hier te zien. Ze hebben in hun thema vorig jaar hebben ze kou geleren, want er waren het koud in de optocht. En dit jaar gingen ze als ijsstarren. Dat had niks met Sochi te maken, maar waren natuurlijk actueel. Zo in het Sunken en dan een beetje nog nagenieten van het kou van het vorig jaar. Muziekkorps Sint Barbara trouwens, wat die in het blauw, fijn in die blauwe lucht de Maart optrekt. Heb ik neem een scherp erbij, heb ik neem een scherp erbij, als ik vlieg met Marie. Heb ik neem een scherp erbij, als Marie. Ja, dat is het voordeel van een commentator die ook kan zingen. Want, ik denk dat ik beter kan zingen dan ja. Van zei al voordat dat optocht begon. Als we niks meer weten om te zeggen, kan zal hij nog beginnen met zingen. Hè? Het is ook zo dat we in Sittard van alle vastelavondsliedjes ook een arrangement maken. En dat naar de harmonie en fanfares schikken. Zodat ze gewoon een repertoire hebben. En dan krijgen ze ook Sittersche liedjes in de Sittersche optocht. Dat is waar we ze al jaren sterk van maken. En dan is het zo schoon als ze dan van korps de maat op zien komen. Met een oud Sitters liedje van Als ik vlieg met Marie. Schoon. Komt de tijd van Spa, dan kan weer eens amuseren. Sint Barbara is de fanfare van Sanderboot. Ruikt de papegaai, snap ik vast alle nei. En springt samen lustig in het rond, kakelbond. Dat nemen ze trouwens in de Beergam. En de Beergam is een liedje wat geschreven is in een toonsoort dat iedereen met kan blaren. En die hebben er heel veel en die zullen vroeg in deze optocht voorbij zijn komen. Dat dacht ik. Je ziet ook dat iedere optochtdeelnummer 6 dat hoort een nummer heeft. Verzin hier de Durpelmeg met nummer 9. En zie gewoon in op het thema van de jubileerende Stadsvastelovensvereniging. De Marotte Sittard. Die bestaat namelijk 12 keer 11 jaar. Maar voordat nummer 9 komt is nummer 8. En dat is een koppelke. En die hebben het over het oud richtig Sitterswief. Als ik het goed zie, is dat het meisje van de Prins Michael. Dan loopt dat voor in de optocht en Prins Michael komt gans achter in de optocht. 2 uurteste. Maar ze hebben zich wel gevonden deze vastelavond. Dit is ook een zo'n groep trouwens. Het zijn toch een beetje Marotte dames en die herdenken eigenlijk alle overleden oud Marotte.
Ja, verzint Frits Frits Steven. Ja. Eduard Roetens, Wil Heuts. Wil Heuts, even voor de lui die dat niks zegt. Wil Heuts is dan zo'n oude Vos Marot die ook veel betekent heeft voor de Zittische Vastelavond. We hebben op de straat Tom Doesborg staan en daar kan er misschien geen meer over vertellen. Tom. Lukt dit, Oud-Wief? Nee, het zijn volgens mij echte standbeelden, toch mevrouw? Ja, je krijgt er niks uit. Het zijn echte standbeelden. Ja, dat is Tom Doesborg voor de lui die denken wat kalter gek. Want normaal kalter toch Limburg zoals een Mr. Vastelavond. Dit is een co-productie, zoals het zo Sean Hayes met de NOS. Want die zijn vandaag ook hier en zit er erbij. Dus Tom Doesborg, daar zal het verslag doen op de straat. Maar Peugeot, ja, dat deed er wel in het heulasje, hè, zoals we dat In het zeggen. Hollands, heel even gezicht moet ik zeggen, want ik zou me wel een halve liter Spaanse even moeten zetten als ik de harde gein moest gaan de hele optocht aan elkaar gaan praten. Maar dat gaan we doen. We gaan kijken trouwens naar de jongens en de meisjes van de Snaakje. Die komen daar met een wagen die zo'n beetje de culture vastelavond hier leert zien. Ja, Met bewegende wimpers, een beweging in een vastelavondsmaken maken en dan die hier uitgebeeld wordt met een permanent dansmarieke. Dat is technisch gezien het lastigste wat uit te veuren valt. want dit is ook kenmerkend voor de Zittische Vastelavond. De geweldige praalwagens die hier ieder jaar door de straten trekken. Nu is de vraag of deze techniek, of dat automatisch gaat of dat echt met de hand gaat. Dus dat er immers achter staat om dat te bewegen. De hupswagens die werden nog met de hand bediend, maar dit soort bewegingen met knipperende wenkbrauwen, met handjes, dat gaat allemaal op loogdruk, zal ik maar zeggen. Nummer 14. Daar is de jeugd aan het woord. Want dit is een basisschool in het Zittische. Dit is de stadsschool voor de lui van Limburg. Die hebben 2 jaar geleden het KVL gewonnen, het kinderleidjesconcours. En eigenlijk zeer dentiet hebben ze zich gevonden als school en gaan met in de optocht te maken nog ieder jaar een vastelavondsliedje. En dit jaar hebben ze ook in die finale gestangen van dat KVL met het liedje Veergaan, die ene week een liedje van Mark Verblakt. Dan zijn ze net als eerste geëindigd. Daar waar Zittische basisschool het de afgelopen jaren daar wel erg goed gedaan hebben en ook op het erepodium stongen. We hebben afgelopen jaren de eerste prijs dan metgenomen. Dit jaar gaat leger geëindigd. Maar dat mocht de pret niet drukken, want ze gaan wie in de weg. Dit is een Einzelganger met een geweldig onderwerp. Ja, zeg toe het maar. Als hij met Angela Goons zich nog net flut, dan vredig hem op. Ja, dat is een ko. En daar zit daar hink eigenlijk een hering hink daarin. En de man denkt waarschijnlijk dat hij zich een kanarie gekocht heeft. Dus hij zegt van, ik wacht nog 2 dagen en als er dan geleden is, fluit dan hinker. Dat is even hem. Dan gaat er hem op uit. Hè. Want dat doven met Ashley gewoon zegt, dan is een katholiek een hoogdag, dan maakt ze geen... Vooral naar Tom Doesborg toe, daar staat hier op de straat op de markt in zitten. Dag. Dag jong. Wat is het probleem? Vertel me even. Het probleem is dat ik een hering hier in de vogelkooi heb zitten. Een haring, ja? En een hering, ja, veel zeggen bij ons hier, dan zit dat hering, ja. Oh ja. Maar dat wil niet zingen. En dan heb ik tegen de hering gezegd van, Loes jong, als toen met Essen gewoon zich nog niet fluts als niet zingt. Dus als hij met Aswoensdag nog niet zingt, Ja, als je met Aswoensdag nog niet zingt, dan eet ik hem op. oké. Smaak? Dat zal wel lukken. Ja, dat waren Tom op de straat. Nog even vertellen, want ik was aan het vertellen over de belangrijke dagen op de Goonsdag. Op Goonsdag wordt geen vlees geëten, zoals we op Gouden Vrijdag. Ja, en dan wordt vis geëten en vandaar ja, dat de man zegt van, als ze daar nog niet gezongen heeft of gefloten heeft, dan eet ik hem op. We gaan luisteren naar Sint Cecilia. Sinds jaar en dag ook al hier erbij in de optocht. Uit Beeg Papenhoven. Nee, Papenhof, hoe kennen we dat nog van? Het OLS denk ik dan bijvoorbeeld. Ja, dank ik. Volgens mij zijn ze of de festwiesen spelen, dat is zo'n richtig OLS-nummer of niet. Kan ze het ook met zingen? Ik ga luisteren. Ik ga luisteren wat ze spelen. Klinkt wie Peer uit de nooit vast dat er een bit schitterdig, doen ze een goede kosten Peer uit de nooit vast. Ja, en daar weer een enkeling. Veel enkelingen lopen met in deze optocht. En dit is een actueel thema, wat ze veel zo terugkomen in vastelavondsoptochten. Ja. Dit gaat namelijk over Sochi, of zoals deze man het zelf zegt, Sochi. En het is zo'n, we hebben in Sittard een stadspatroon eigenlijk, dat is Zefke Mols. En Zefke Mols, dat leefde pakweg 100 jaar geleden. En dat waren zo'n beetje een Einzelganger en dat waren behangen met medailles. Destijds alle. En ja, daarvoor is het zo. En uiteindelijk is dat de pap van Irene Wust, want ze is ook behangen met medailles.
fantastisch. Tom Doesborg staat op de markt bij deze deelnemer. Meneer Wust, proficiat. Dank u. Ik ben er heel blij mee. Ik ben net een week geland hier op het vliegveld. Maar iedereen dacht dat ik Zefke Wolfs was. Ik had zomermedailles bij me. Nou ja, ik heb tegen voorzichtigheidshalve nou een bordje op mijn rug hangen van Zefke Wust. Maar ja, we zijn er heel blij mee. Hoe is het met Irene en haar medailles? Ja, dat is heel goed. Ja. Ze is weer aan het schaatsen, het gaat weer verder. Maar ja, een doorkrijgen, in het begin een beetje eigenwijs natuurlijk. Ze wou absoluut die witte kunstschaatsen, je ziet ze hier liggen. Dan wou ze mee de 1000 meter schaatsen. Ik zeg, dat kan niet. Hele discussie, maar ja, alles voor de chic, alles mooi, schoon. Maar ja, uiteindelijk heeft ze toch die klapschaatsen gepakt. En je ziet het, hè, de ene gouden medaille en de andere. We hadden groeten vanuit Sittard. Ja, geweldig. Toch wel veel actuele thema's ook vandaag. Want ook het volgende onderwerp, ja, dat gaat weer over wat op dit moment speelt. Dit gaat over, tenminste als ik het lees hierop, dan gaat het over de stadswinkel. Ja, we hebben allemaal, zal maar zeggen, samenvoegingen van ster gekregen. We zijn samengegaan met Bor en met Gelijn en met Begen en allemaal die plaatsen. En nu hebben ze dit jaar de stadswinkel, dus waar iedereen zijn pas moet gaan halen, waar het riebewies moet gaan verlengen, waar de tuten voor de plastic moet gaan halen. Dat hebben ze verplaatst, van hoe zit er nog alleen. Dus eigenlijk, als ik in een nieuwe pas moet gaan... Moest ze wiet reizen daarvoor? Dat is niet zo erg, maar dat ze dan nog een lijn moest, ja. Dat stikt een beetje. Wat laten we dat even uitleggen voor de lui die in Venlo wonen. Wat is Sittard Gelijn? Wie kent ze dat uitdrukken? De strijd tussen die twee plaatjes. Dat is Venlo-Blerik, dat is in Toorbokken en Geiten, dat is in Ees de Blauw en Roeien, dat is in Maastricht, de Hermenie van Wolder. En ja, zo kent ze doorgaan. Ik denk dat ieder dorpje heeft twee gedeeltes. Dat is toch ook het schoonste. Dat ze niet zo'n beetje omheen aan de boom kan schoon. Volgende buurt is de buurt Kollenberg. Veel bekende wijken hebben we in Sittard en dit is er zo een van. En zie boeien in een optochthal hier in Sittard, want dat is een traditie. Sinds 88 wordt er geboet in die hal. Alle wijken hebben daar hun eigen plek en boeren daar dus ook hun eigen wagen. Even zo meteen zullen gaan zien. Dat klopt. In Sittard is dat altijd zo'n beetje rond straatnamen. Het is geen week en dat zie je echt inderdaad. De Kollenberg is nog een week, maar dan heb je de Rijksweg Noord, dan heb je de Steenweg, dan heb je de Lumrichterstraat. Dat zijn allemaal Rijksweg Zuid, niet te vergeten. Dat zijn allemaal rond straatnamen gesitueerd. En ik weet nog goed, de Kollenberg, dat is eigenlijk zo'n beetje de elitebuurt van Sittard. Ze vuilen zich het boven de rest, maar ze liggen ook gewoon geografisch boven de rest. Het is 50 meter hoger. Ja, het is even slikken. Ook dat, voor het idee moeten we nog een eind. Maar als we kinderen willen krijgen, dan moet van de Herder naar het atrium. En dan wil het eigenlijk zeggen dat er hier in Sittard geen laamijkers meer geworden werden, maar alleen nog maar windbulen. Dus ja, ze hebben ons wel erg niet de pinken dit jaar. Met allemaal dingen die ze hebben. Tom Doesborg staat op de wagen van de Kollenberg. Paul, wat is er aan de hand? Ja, er is zeker wat aan de hand. Je hebt misschien wel gehoord dat het Orbis ziekenhuis, de afdeling kraamzorg, gaat sluiten. En dat dat allemaal overgeplaatst wordt naar het Atrium ziekenhuis in Heerlen. En dan worden er dus hier in Sittard helemaal geen Marottenkenjer en laamijkers meer geboren. Dus iedereen in Sittard worden de Heerlen geboren? Die moeten weer terugkomen naar Sittard. En dat beelden weer hoe weer goed. En dan speelt je, hebben we de blauwe shoot op de wagen gemaakt. Ja. Dus we moeten die kinderen altijd hier in Sittard geboren laten worden. Ik heb echt medelijden met jullie. Ja, dat denk ik ook. Hebben wij ook. We gaan naar de eerste fanfare die we vandaag tegenkomen in deze grote optocht. Tweede fanfare, Tom. Oet-Guttekov, we hebben er nog één gehad. Ja, we hebben dan moet ik even gaan nadenken. Maar we hebben twee fanfares gehad. Sanderboot waren het. Dan moest altijd met Oet kieken in het Sittersje. Ja, dat is fanfare en Hermenie. En dat hebben we niet. En Beeg waren langs de klarinetten, dat is een Hermenie. En dit is een fanfare. Vastelovend komt alweer de stemming in de tijd. Dat is het liefleed van de Marottenkapel. De Marottenkapel die alle activiteiten van de Marotten oploesteren. En ook in de 50e jaren het Gielam dat beetje geschreven voor de Marottenkapel. En het is gewoon dat de jongens die als fanfare ook truiden. Over een paar weken in het Sittersje is er de traditionele Sint-Joepmaart. De eerste grote voorjaarsmarkt, zoals het genoemd wordt. From the go bunch. Ja, af en toe zie je die onverwachte dingen en dan denk je, wie verzinnen ze die nu? Ja, dat is ongelooflijk wat in de vastelavond die uit zo'n stad komt qua creativiteit, qua
hebben een spontaniteit, het het acteren, het middoen, het midzingen. Ja, en iedereen wil natuurlijk ook gaat een belangrijke rol spelen, wil middoen in dat spas en dat lol, want dat hoort er natuurlijk bij. Hè? Dat hoort erbij. Je wilt niet langs de kant blijven staan. Nou, als er geen lui langs de kant zoeken, dan doen we dat niet. Er moet een gouden mix zijn, een lui die gaat doen en lui die komen kijken. Om de verhouding even aan te geven, zo'n 2000 tot 3000 deelnemers aan deze optocht. En zoals we eerder al aangegeven, 30.000 tot 40.000 nu langs de kantje. Die niet alleen uit Sittard komen, maar ook uit andere stadsdelen en ook uit andere plaatsje om hier te komen. Sittard op de shop. Ja, wij weten het niet. We hebben in Sittard een log. Een log, misschien net is gezegd een koel. Er wordt een nieuw centrum aangeboden. De linie heet dat, hè? De linie heet dat. En daar kunnen we een bibliotheek, daar kunnen we een school, daar komen winkels, daar kunnen we een theater, daar kunnen we een museum. Maar nu, alle wielen, is het nog alleen maar een log. En de jongens van Eurfhaven met hun wagen en hun groep, die pakken het op de shop. Zorgt voor veel chaos. Top Doesburg kreeg misschien geen best van de chaos. Ja, de gemeenteraadsverkiezingen zouden eigenlijk op woensdag zijn, maar het zuiden van het land heeft dat weten te verplaatsen naar 19 maart. Maar dan is hier in Sittard de grootste jaarmarkt van het jaar, de Sint-Joepmarkt. En ja, deze meneer vertelt ons wat er gebeurt. Dus je gaat stemmen en je moet naar de Sint-Joepmarkt. Want ja, dat is een rare combinatie, hè? Dat moet niet kennen. Want ik heb aan alles gedacht, nog een diploma voor de vrouw. Ze gaat van een busje, dan ben ik vergeten te stemmen. Dus ja, Dat gaat stemmen kosten. dat kies je met deze dag, hè. We eten met Sint-Joep. Sint-Joep is een heilige dag in Sittard. Het is niet te geloven, voorop in Sittard zit er rijkelijk bedeeld met feestdagen. En daar is Vastelavondszondag natuurlijk een ervan. Er is Sint-Roze Kermis een ervan. Met den driede is echt Sint-Joepdag. En wie het zo dat ze moest gaan stemmen op 19 maart. Ja, dan dacht ik van, als dat maar geen omleiding geeft. Niet te geloven. We kijken nog even naar de start van de narren van Eurfhaven. Die zit op het shopnummer. En als je het over Sint-Joep hebt, dan moet ik ook meteen denken aan dat liedje. Sint-Joep, Sint-Joep. Het liedje van Sint-Joep, dat is een liedje van Leen Meezenen. De Oktoberfeesten. Het Oktoberfest, dat is ja, inmiddels een traditie. Er wordt wel eens gezegd in het Sittertje, keizer voor de vastelavond of keizer voor het Oktoberfeest. Het kent natuurlijk ook alle twee. Maar er zijn zelfs nu die zeggen, nou, geef mij maar het Oktoberfeest, dat vind ik leuker als de vastelavond. Die hebben ze. Daar ga ik niet op hier. Ik vind het Oktoberfeest leuk, maar het gaat de vastelavond nooit overtreffen. Terwijl de optocht van de Oktoberfesten nog voorbij trekt. Met Miss Oktoberfeest daar ook op het kerkje. En die zien we immers dat het over ja, de nieuwe Vos Marot, als ik het goed heb gezien. De Vos Marot, dat is ja, de leider van de Stadsvastelavondsvereniging, de Marot, hè? Ja, dat klopt. En hij gaat ermee stoppen en hij heeft gezegd, nou, 9 jaar. Ik vind het welletjes geweest. Ja, het is ook een enorme opgave. Er moest met de redsen met 100%, dan moest ze met 1000% achterstaan. Dat is even oud Vos vernomen, moet ik zeggen. En ja, ik kan me voorstellen dat als het niet meer trekt, als het niet meer redt. Dan zijn die twee met die patje, wij zien dat. Eens even gewoon kijken of er nog wel zin met zit. Als ze van op de ruk in de zin, hebben misschien de naam zin erop We steekt. komen er zo meteen op terug, Tosje. Sowieso. Vertel weer. De klaatjes. Als je nu denkt, wat is een klaatje? Dat weet ik nog van mijn pap zeliger. In Eurfhaven had ze een groep jongens. En die deden met een smik, met een zweep. Deden die, als ze ging trouwen, de oerdelen van het dorp, klaatje noemden ze dat. En nu vind ik het zo, om dat in de opdracht terug te zien. De klaatjes. Dat heeft te maken met de smikhouden. Het idee wat ze aan de fiets hebben hangen. Ja, dan moet ik nog even... Dit spreekt voor zich. Het is ook een mevrouw die ermee gestopt is. Ja. Dus dat zijn waarschijnlijk allemaal lui die het gehad hebben. Wat hebben we aan de fiets hangen? We hebben het gehad. Zoiets. Ieder jaar is er natuurlijk ook een collecte. Dat zou al op het breed staan, bovenop deze wagen. En Tom Doesburg, daar staat op de straat. Ik ben benieuwd wat er bezig gaat. Tom. Honderden mensen langs de kant, oud, maar vooral natuurlijk ook jong. Kijk eens wat hier allemaal al staat te kijken naar de optocht. Zoon en moeder, neem ik aan. Sorry? Zoon en moeder, Ja. lekker plekje. Heerlijk. Goed in de zon. Geniet hier. Eindelijk het voorjaar. Heerlijk, jawel. Eindelijk, hè. Lang op gewacht. Dat had u zich voorgenomen om hier te gaan staan en alles te bekijken. Ja, stoel erbij, zodat we kunnen zitten. Ja, Ja, maar dat zitten heeft u nodig, hè? Want er zit nog iets. ja
ja, 36 weken zwanger. Dus het is lang staan anders. Nou, jong geleerd is oud gedaan. Succes ermee. Dankjewel. En dan maar hopen dat ook de kleine telg die straks geboren wordt, het Zittisch-Schoot biegeleerd heeft. Misschien dat ze dich in kennen hier, Paul Jean. Wat is telg eigenlijk in het? Ah, het dat Zittisch? gaat vooral. Dat gaat vooral, ja. Toch? Wieso zeg het nou me? In een snaak. Oh, je snaak is het. In een snaak. Poet Voor de erop. poet. Ja. Het is allemaal goed. We hebben in Zittert wel alle wielen 2 van die binnenspeeltuinen. Ja, ik heb de naam even opgezocht. Dan hebben ze de Darteldoom, die ligt aan de Dr. Nolenslaan. En dan hebben ze de Ballorig, ik hoop dat ik het goed uitspreek. En dat ligt bij het Fortuna Stadion, op het Fortuna terrein. Wat het leuke is natuurlijk van die binnenspeeltuinen, is dat ze op het industriepark liggen. Het is ook altijd leuk om daarheen te gaan. Naar de eerste zo zitten doet in die grote industriewieken. En daar brengt ze de kinderen her. Terwijl het zo leuk is om rondje wallen of hier in de wierde met de kinderen in het gras te spelen. Laat u toch, oh, ik moet wel reclame maken. 2 binnenspeeltuinen in Zittert. Ja, kijk, en dit is prachtig, hè. Dit is werken, avonden is dit voorbereiding. Prachtige verre. Het traditionele kleuren. ligt op Brazilië met die blauwe logo nog erbij. Brazilië wordt het vasteland met ook broodjes. En dan kan ze toch altijd zeggen van, wat is het toch chic dat nu werken morgen bezig zijn voor een paar uurtjes in een optocht, hè? Ik ken een Instagram bij zag eens, als ze in Carré steeds, maar ze 20 voorstellingen houden om net zoveel u te bereiken als dat ze hier alleen in een optocht van Zittert op dit loopt. Zo hebben ze hetzelfde publiek bereikt. En dat hebben jullie natuurlijk toch ook wel een beetje. Kijk bij deze Oktoberfeest ook weer door. Zaten fanfares dit, zo noemen ze zich. Nooit bijeen. Het is jammer, die zijn nooit meer, maar voor de rest klinkt het goed. En misschien hebben ze zich ook wel laten inspireren door het feit dat tijdens de Oktoberfeesten er een Miss Oktoberfeest is. Ja. Minouche, waar de naam van het meisje dit jaar. Helemaal goed. En nu wil het toeval zo zijn dat dat de vriendin is van de prins, de stadsprins, Michael den Dekker, die op dit moment de scepter zweet over de Marotte. Top Doesborg op de straat. Kijk, als je geen actueel thema hebt, dan kun je natuurlijk ook een spiegel voor je eigen taal houden. En dan pak je een gezegde, bijvoorbeeld van, ja, ik zie het verband niet meer. En dan trek je een optocht mee. Zoals deze mevrouw. Wat is er aan de hand? Wat is er aan de hand met u? Ik heb verband nodig. Ik ben gewond, heel erg. Ik heb nergens verband. Nergens verband te krijgen, echt niet. Je ziet het verband niet. Nee, en ik heb wel dit gekregen. Maar ik weet eigenlijk niet zo goed hoe dat moet. Het zal maar niet erop doen, hè. Nee, het zal maar niet doen. Tom waar dat op de straat bij, ja, wie Tom het al zei, zo'n typisch verbandje voor dit zittersje. En wat zei Verrie Paul Jean? Zwart-witte Monica's. Dansend. Alvast lavensgekken in een nieuw jasje. Nu is er ook een optochtjury, zoals bij iedere optocht, die kijken naar de deelnemers, die beoordelen wat ze zien. Wat zijn aspecten, Paul Jean, waarop gelet wordt tijdens zo'n optocht? Hoe let zo'n jury op? Op alles. Op thema, op kleur. Wat ontzettend belangrijk is, op uitvoering. Wie beelden ze het uit? Wie laten ze het zien? Snappen de lui het? Ja, dat allemaal met actualiteit nog die... Oh, zo, wie rond nog zo gaat staan. En dan gaan die lui ook nog zo testen. Wie kennen ze gaan met zo'n beweging naar links, naar rechts. En wie langer dat het optocht trekt, wie hier als ze komen. Want die gaan het niet toen ze in de kamer oefenen. Die beginnen in de opstelling en dan begint het. En ja, als op de markt komt, dan steekt het in één keer. Je kunt de zaak ook klonen, maar je kunt ook clowns klonen. Dat gebeurt hier achter me. Even een poging om de kloon wat te vragen. Meneer. Oh, wacht, ik moet deze hebben. Meneer, u bent gekloond? Ik ben gekloond. Is het erg? Nee, wel warm. Voelt het? Heerlijk. Heb je er allemaal voor over? Ziet er prachtig uit. Dankjewel. Onze wagen heeft geen probleem met de bochten. Het is inderdaad zo, doordat Laak, waar we het zo strak even over gehad hebben, is de route van de optocht dit jaar totaal anders dan andere jaren. En wat altijd een leidraad is voor de optocht in Zittert, is dat de grote wagens, die van 15 meter en langer, Dat die er door moeten kennen. grote Deze bochten komt moeten erdoor. rijden. Deze komt erdoor. En dit Dat is, ken ik nog. Nou, dit is de mevrouw van de modewinkel van Heer Eclair.
Ze zit helaas haar leven al aan een rolstoel gekloesterd. Maar het is wel zo dat ze zichzelf ook zo'n beetje op de hak neemt en zegt: oh, zo waag ik hem er wel goder en hier in de bocht. En haar zoons, zoondochters zetten zo de straat af om te zien dat ze grote bochten doorkomen. Zo voor te zien. Applaus weer. U heeft geen probleem, hè? Helemaal niet. Ik ben graag hier. U kunt alle bochten maken? Absoluut, fantastisch. Met één hand? Met één hand. Echt fantastisch goed. Super. Nummer 34, nu met plezier. Dit is een nieuwe groep in de optochthal. Ja. Waar dus al 26 jaar lang geboet wordt op een industrieterrein hier in Sittard. Ja, en ze proberen de spas en de lol die ze ervaren in die hal, proberen ze toch tot uitdrukking te maken. Met de groep die voor de deur zit, maar ook met de wagen. Ja. Op de wagen zie je eigenlijk wie dat in de hal zo gaat gaan. Er wordt gewerkt, er wordt geschoesterd. Daar is met een gereedschapskist, daar wordt gehamerd, er wordt gelas en er wordt zich onderheen verstangen en er wordt samengewerkt. En het is een ganz andere manier van vastelavond vieren als mensen ergens op een buurt steeds om een liedje te zingen of als ze met een pakje neemt. En dat is ook wat de vastelavond tenminste in Sittard zo veelzijdig maakt. Tom, waar best dicht? De hele middag op een wagen. Deze heer gaat dat doen. Lange! Alles gaat super, hè? Ja, zeker. Voor Wippels gaat af, is niet normaal. Ben je straks niet misselijk? Nee, best gek. Moest je de jongen de bal vragen, heel kort mis ik door. Echt niet normaal. Echt niet normaal. Hey, deze Hermanie moet ik aanspreken. Ontzettend. Hier komt de Hermanie Sint-Jozef en zit op de pijk genoemd. En het is voor mij ik ben haast 40 jaar lid van deze vereniging en dit jaar de eerste keer niet met het truitje met lopen, maar Dat deed ik wel gek, hè? ja, dat is ontzettend. We hebben dit jaar in het jubileumjaar een nieuw kostuum, dat hebben ze veel zitter Karel. We hebben een nieuw kostuum, dat zijn Chinezen verzinnen afgelopen oktober. Dit het Oktoberfeest trouwens. We hebben een concertreis in China gehad. En dan zijn we naar Shanghai en daar staan allemaal in de buurt geweest. Een ervaring om met 100 man van zijn harmonie. Nu kijk toch niet zo schoon. Zet de kroon. Nu wij er niet op steltje. Vreugde leef, waar moet dat toch naartoe? Dat is ook een oud Sint-Sleetje dat heeft leven zat. Ja. Ik kan het toch niet helpen. Pas jou, wie van je het de vereniging? Als alles bijeen telt, ruim 200. Dit is het A-orkest en het B-orkest samen. Het B-orkest zit in alle jeugd. Dat is Met de dirigent, ja. Bjorn Bus. De partiek is nog nodig, want dat kent nog niet hoe de kop spelen, maar nog een paar jaar voor oefenen. En dan hebben ze nog de jeugdafdelingen. Het is, ja, de muziek moet ik zeggen in Sittard, het geeft dus allemaal een verenigingsleven ontzettend groot. Je kent het niet zien, dames en heren, je kent het niet zien, maar we zitten hier op een tribune en de lui gaan hier staan. Langs de kant staan ze natuurlijk, maar ook hier op de tribune, je hoort het misschien aan het applaus, staan de lui te applaudisseren voor deze vereniging. Een van de bekende Zittersche verenigingen, de Sint-Joep Hermanie, de Pijk, zoals het zo chic zei. Vooral nummer 39, dat gaat over de leegstand in de binnensteden. Nog heet deze nog niet over, dit is een Einzelganger. Dit is een ander thema. Gelijn is uitgewaggeld en zit er drie door. Dat is dat thema van de Marotte, die bestond 12 keer 11 jaar. Het thema daarvan is doordrieën. En dat heeft alles te maken met de evenementen volgens mij. Als ik het burgje zie wat op die zich houdt. Er stond bijvoorbeeld Groove Garden op, dat is zo'n dansevenement en met veel helle muziek. En het liefleedje van Gelijn is Gelijn waggelt. Ja. Vandaar dat Gelijn waggelt. Dat zingen alle lied. Dus kijken ons hier aan op de tribune of we nog niet gans of al doorgedraaid zijn. Dat moet deze wel. Dus ik vind het fijn om over te Gelijn te zingen. Gasten hebben we ook in de Zittershow toch uit Münstergelijn. Hoort gewoon bij de gemeente Sittard-Gelijn hoor. Maar het is toch wel chic dat ze erbij zijn. Dit zijn namelijk de haverbulen en die boeien ook voor het eerst in de optochthal, hè? Die boeren voor het eerst in de optochthal. En die ene keer als we zeggen, zit er de laag, dan zeggen die geven haver. Want die komt uit het haverriek, om zo maar te zeggen. En in dat haverriek hebben ze ook niet een vlag met rood, geel, groen, maar met rood, geel en blauw.
Ik hoop niet dat ze me gaan vragen wie dat die aan die blauwe kleur komen. Dat is de grote vraag hoe dat vandaan komt. Misschien dat ze dachten van, dit is gewoon even speculeren. Nee. Ja, misschien tegen het was. Venlo heeft dat ook. Er zijn er meerdere die dat hebben. Maar ik ben niet zo historisch onderbouwd dat ik daar een antwoord op kan geven. Dit is de hoeskamervraag van deze uitzending. Als er immers is, dan weet waarom die kleur blauw is in plaats van groen. Schik het naar L1 in Maastricht. Ja, het thema zit dat draait door vanwege het jubileum. Zit natuurlijk volop in de optocht. Alles draait hierdoor. Kijk maar eens naar deze wagen. Alles draait toch? Ja, alles draait ja. Voor en achter. Ja, deden helaas niet meer al die kinderkapjes, maar voor de rest draait alles. Ja, dus de achterkant is een beetje kapot. Maar het ziet er mooi uit, het draait. Stop de moord op het Zittische woord op nummer 42. Snap je het? Ik ga eens even kijken, ik heb hem nog niet helemaal. Nou, de gezetten die waren... die gaan naar een andere uitgever, dus de Limburg. En daar zijn de journalisten tegen in opspraak gekomen van we moeten wel zorgen dat we het nieuws in Limburg vanuit de Limburgse hoofd moeten blijven kunnen verslaan. En wat zie je daar, zal maar zeggen, in een draai aangeven is dat ze het alleen vanuit het Limburgse moeten doen, maar ook het Zitterswoord de moord daar op stop zetten. Grote kritiek is natuurlijk ook de invasie, om het zo te nemen, van bijvoorbeeld Engelse woord. Het woord selfie is het afgelopen jaar uitgeroepen als woord van het jaar. Hè. Voor de lui die niet weten wat dat is, dan maken ze met die eigen telefoon een foto van zichzelf. En dat nemen ze dan selfie. Dat is zo'n Engels woord dat ook in Nederland, ook in Limburg en in Zittert veel gebruikt wordt. Maar de selfie heb ik zelf nog niet gemaakt, omdat mijn kabel en de telefoon is te kort. Dus ik kom nooit in de voorkant, ik kan ook nooit in de selfie maken. Ik snap even de lui dat halen. Maar het is wel zo niet vlot dat een woord, als het aanspreekt bij de lui, toch aangenomen wordt wie zo'n selfie. En ik heb nog altijd gezegd van ik moet ieder jaar een oud Zitterswoord oppakken en in mijn vocabulaire toepassen gaan. En wat is dat dit jaar? Heb je al een idee? Dit jaar is pas begonnen, dus moest me niet direct van die lastige vragen stellen. Dus even kijken of Tom ook met de woord bezig is. Tom! Ja, als je al 12 keer 11 jaar die speciale optochtprijs hebt gewonnen, de Houd aan prijs. Ja, dan moet je al die bekers van de afgelopen 132 jaar meeschouwen. Dat is een geshow, hè? Oh, verschrikkelijk. Is ook de laatste keer geweest. Wat is nou de oudste beker? Die kleine daar. Ja. Prachtig, show ze. Is voor de oorlog nog, hè? Voor de oorlog. Ja, dit is heel erg sterk. Dit is visueel bijvoorbeeld al sterk en het idee is ook super. Het idee is hartstikke goed. Je hebt de ereprijs en je hebt de eerste, tweede en derde. En alle anderen die krijgen dan, zal maar zeggen, een houd aanprijs. Dat ze toch ook het volgend jaar weer gemotiveerd zijn om mee te doen. Kijk eens, en wat allemaal het staan daar, joh. Uiteindelijk heeft er nooit prijs meer. Waar krijgen we allemaal een houd aan, makelaar verhogen op die kist. Doorgaan. Doordregen. Hey, doordregen. Daarvan nog net gehoord. Dit is ook zo'n groep Einzelgangers. Vorig jaar is er een presentator geweest. Ik weet niet meer dat het waar, daar kan ik er niks van zeggen. Maar hij zag, toch komen een groep Einzelgangers. Ja, en de Einzelganger is één, zoals wie de selfie één is. En dan in een groep, dus daar hadden ze versproken. Maar het idee daarachter is wel geboren door de groep die daar vanuit de oude markt de markt opgetrokken is. Ondertussen kieken van de rappersnoor. Ja. Over die prijzen nog, dat is natuurlijk ook ieder jaar het om te doen, want de wil ze natuurlijk altijd de beste prijs krijgen. Hè. De wil ze de erewimpel wil ze hebben. Maar soms is er ook wel een stukje buurten bijvoorbeeld van wagens, maar ook tussen koppeltjes en Einzelgangers. Toch een gezonde strijd om de erewimpel binnen te houden. Hè. Ja, eigenlijk zou ze moeten zeggen van hoeveel deze het? Deze het nooit voor de prijs, maar het is wel lekker. Als ze een of de beste bij de LVK. De papegaaien draaien ook door. Papegaai, het symbool van de Stadsvastelovensvereniging, de Marotte. Ja, en markt is het Hollands woord voor markt. Ja, dat is voor Tom Doesborgte en het Nederlands het ahoer is. Daarvoor. Ja. Moet we toch het volgend jaar nog een langer bereidje gaan ophangen. Ja. Markt. Wordt op dit moment geproduceerd. Deze in gang gezet, hoor ik net. Heel goed. En die gaan we naar Fanfare Sint Martinus toe. Van Waarmint. Urmond zit op de vaan, dus die zeggen Waarmint. Opgericht in 1906 en ook al heel lang aanwezig hier in deze notop op Vastelovenszondag in Zittert. En is de vraag natuurlijk toch of we kunnen achterhalen welk leedje ze spelen. Ze komen langzaam dichterbij, dus we gaan het zo horen. Ik laat ze liever korter bij komen, dus dichter.
Nee, toch voor ruzie krijgen dadelijk. Dit jij nog wel even door zo. Nee, doordrehen. En dit is het traditionele pleitje hoe met Sittard Limburg ingaat met de horecagelegenheden. Stad Sittard, belangrijk café ook tijdens de vastelavond, want we hebben het net al aangehaald. Op de vrijdag voor de optocht dan werden de nummers gepresenteerd. Dan komen alle deelnemers daar naartoe om te vertellen wat ze doen in de optocht. En dat gebeurt in de bovenzaal, zeg dat gewoon bovenzaal, bovenzaal van Stad Sittard. Dat is een bierleer. Ja. En van de muziek terug naar een wagen op nummer 48. Over niet her te kieken eigenlijk toch. Pirk eens even omdraaien, kijken wat daar nog opgeschreven staat. Prins is op. Trappen in de prins. De pap en de man van de prins die staan met groente en fruit op de markt. Donderdags en zaterdags en een hele loop markten nog door de provincie her. De familie Den Dekker. En dit is een goed vriend van de pap en van de mam en van prins Michael natuurlijk ook. En die komen gewoon eigenlijk met de kraam. Met de kraam waar ze donderdags met op de markt staan. Je ziet hier de kurf met de groente, met de bloemkeul, met de koolrijpjes. En alles om eigenlijk Prinses op te maken. Prinses op is een Dijnsgestuurde vastelavond. Deelt de Marotte en de Prins die delen sop uit aan de werkers in de optochthal. Jarenlange traditie is dat ook al. Jarenlange traditie. Want dan is het dekskoud in zijn hal en dan zijn ze meugen en dan is het... Dan kijk je hoe Tom Doesborg steekt. Ja, je kunt ook je eigen dialect een beetje spiegelen, voor de gek houden, dubbelzinnig opvatten. Hier in Sittard zeggen ze, ik heb de knuipen af, ik heb de knopen af. Dat betekent eigenlijk dat je bek af bent, dat je moe bent, dat je zoveel carnaval hebt gevierd, dat er geen knopen meer op je jas zitten. Maar hier stikt het van de knopen. Ja, dat zit er een paar dozen. U heeft echt de knopen af. Ja, dat weegt 5 kilo die keep, hè. 5 kilo die keep, dus zwaar. 5 kilo? 5 kilo. Dus het pak weegt 5 kilo? Ja, alleen de keep, hè. De rok is apart. Dus de rok is nog apart. En hoeveel knopen zijn er af? Ja, nog geen. Oh, ik kan nog heel lang vieren. Volgende kuppelke wat we gaan zien, als de camera's er zo meteen zien, gaat over de 2 harmonieën uit het zittetje. De Philharmonie en de Sint-Joep-harmonie. De Sint-Joep-harmonie hebben we net al gezien, toch dat was die vereniging. Maar ja, daar hebben ze ook een andere vereniging en dat is de Phil. En net als tussen Sittard en Geleen hebben ze tussen de Phil en de Sint-Joep ook altijd gaat gezonje strijd, gaat gezonje concurrentie. Ja, het gaat altijd met wie vuil man loopt in de processie met. Het gaat altijd over wie vuil man loopt in de optocht met. En dat is altijd die gaan dat tellen. En die zeggen wat zijn rieën van 4 of zijn rieën van 5. En die veel trompetten zitten en zo gaat ja, dat is zo. Maar we verstaan het goed. We maken samen een groot stukje muziek in de hoogste afdeling van de concoursen, zal ik maar zeggen. Dus daar maken we gerust op zeer. De optocht-app. Ja, Tom. Vroeger kreeg je een buikje voor een optocht, dan kost je een beetje voorbereiden, dan kost je een beetje inlezen. Maar sinds dit jaar is het optochtcomité ook een beetje modern geworden en die kunnen ze de app downloaden. Daar wist toen alles van natuurlijk wie dat geeft. Ja, het buikje werd ook steeds minder verkocht natuurlijk. De drukkosten bleven hetzelfde. Dus op een gegeven moment heeft het optochtcomité gedacht, nou Loester, ook om kosten te besparen, moet we misschien digitaal gaan. En toen hebben ze dus een app gelanceerd. Dus de lui langs de kant moeten nu met de telefoon in de hand kijken wat er voorbij trekt. Ik heb dat nog niet zoveel gezien. Ik heb nog niet veel lui met een telefoon in de hand gezien. Maar misschien dat we dat straks nog gaan zien. Laat de pro toe, zou ik zeggen. Laat de telefoon toe. Zeker die 3 dagen. De mensen wat het is om 3 dagen zonder een telefoon te zien. Vors van Aar. Ja. Blijft altijd nog een beetje de Vorsa in zitten. Ook al is er oud Vors. Blijft nog toch het symbool en een belangrijke inspirator van de Zittische vastelavond. Het is echt zo'n boekbeeld. Ja, en chic. Hij staat ook heel statig op als hij die foto's is van vandaag. En voor mij blijft er altijd toch wel een beetje de Vors van de Marotte. Dan heb je natuurlijke uitstraling om zo te staan. Als je hem zo ziet, dan is het. Dit is Wim Klerks, maakt onderdeel uit van de Marotte. Ja. Raaf Klaas. En Ding moest lachen, de kent hem natuurlijk. Hij is er pas bijgekomen, Raaf, wie de Marotte.
zit er nog net zo lang bij. Het had er ook mee te maken dat de Marotten het wouden verjongen. Ze hebben gezegd, nou, we hebben wel leden met alle respect het ouders in, maar we willen ook het jonge lui erbij hebben, omdat natuurlijk die andere ideeën hebben. Volgende fanfare Sint-Cecilia en de Sint-Jan, dat is een combinatie van 2 fanfares. Bronx zit er wie groot is de Sint-Joep en de Phil qua ledenaantal zijn, dan is het toch niks jammer. Maar het is wel altijd fijn dat de fanfare van Leeuwenbroek en Bronx zich bijeen pakken. Ja, want dat zijn 2 weken. Niet dat ik het minder geef, maar wel gewoon ook toch de dingen in de processen samen met gewoon. In de noppen samen met gewoon. Ja. Dat is Leeuwenbroek en de ook zit. Het houden altijd een eigen fanfare. Ja. Maar inderdaad 6 en 6. Ja, een aantal leeën leeft steeds terug. Ja. En dus hebben ze de krachten gebundeld. En lopen ze nu samen met. En toch in de schone groep. Vooral kijken wat Tom steekt. Televisieprogramma's, vooral de populaire, dankbaar onderwerp voor de optocht. Hotter dan de Marotten. En volgens mij zie ik Geer en Goor. Even zoeken of ze daadwerkelijk hier in Sittard zijn vanmiddag. Heer, zijn het Geer en Goor? Wat zeg je? Is het Geer en Goor? Ik ben Gordon, dat is de stylist van het zuiden. Dat is Roy. Dit is Roy. Kijk goed hier in Sittard. Ja, is het leuk? Ik zoek alleen nog mensen om een beetje te blazen. En veel klachten met mijn huispakken. Maar ik probeer ze vandaag allemaal recht te zetten. Inderdaad, dan moet de lugen op. We gaan daar niks gedaan en toch veroordeeld. Dat is weer zo'n actueel thema dat te maken heeft met het niks 18-beleid. Dat houdt in dat jongeren onder de 18 geen alcohol mogen drinken of drugs mogen gebruiken. En deze vullen zich toch wel met gepak, deze groep. Ja, dat hebben ze natuurlijk ook zo'n vriend die verder van Saladen zit. Dan hebben ze het scholierencarnaval. Ja, en er wordt toch normaal al van jong lui van 16 kost toch wel een glaasje bier bestellen. Maar nu is dat echt, dan zou het iedereen bovenop, dan krijg je niks. Dan krijg je niks. Tom Doesborg, mooi steeds dicht. Ja, actuele thema's. De leeftijdsgrens voor alcoholgebruik is verhoogd naar 18 jaar. En dan krijg je dit soort wagens vol met bierkratten en feestende jeugd. Jongens, feestje! Ja. Alcohol op Jean de Robben. Kennen ze dit liedje ook? Nooit vergeeld. Seks met de kale is dat. Ja, zo gaat het wel. Seks met de kale. Ja. Ik zit nog vol in de horen, dus wat dat betreft houd ik het dan weer. De verkiezingen. Daar zijn ze weer, ze komen eraan. De gemeenteraadsverkiezingen. En waar de link wordt gelegd met de voorjaarsmarkt Sint-Joep, Paul Jean. Als ze naar Sint-Joep geest, kenmerkt zich door kinderwagens en door lui die met planten slepen. Want Sint-Joepmarkt is de eerste jaarmarkt van het seizoen. Er komen heel veel lui ook op het ganse land. Dan komen ze van de zelfkant aan, overal komen ze vandaan om ook planten en de hoofd moet in gereedheid gebracht worden. En daarvoor dat lui, ja, ook wie hier de groep van de wagen van de buurt Riksweg Noord leed zien, stemmen met Sint-Joep waarden een kraam. Uiteindelijk is Sint-Joep een feest van kruimkes en van maar het kraam. En die hebben dat bijeengeduwd in hun idee. Sint-Joep en de zuster lui. Gewoon wat te zijn met de planten. Er wordt ieder jaar een prijs uitgedeeld in Sittard aan de standwerker, dat is een Hollands woord. De beste, het schoonste vrouwke. Koning Sint-Joep, daar is dat, hè? Koning Sint-Joep, vandaar dat de groep hier ook een kroon op heeft, om dat te symboliseren. Dit is een groep van de Riksweg Noord, de buurt ook, de wagen ook aan Midmoed, daar zit hier ook de kraam. En we moeten gaan stemmen. En wat doen de lui die in de raad komen, die verkopen schelle zever. Ja. En drie gelijke kallen. Bla bla bla. En let op die details, dat wou ik zeggen, want dat is toch zo chic. Hè? Overal wordt ze kiks, zussig Anges. En overal is over nagedacht. En laten we even luisteren, want ze zingen ook het. Dat is het liedje, wat slakken vals. Wir stemmen met Sint-Joep. Geïnspireerd op dat nummer van Leen Meijzer, het meisjes van Sint-Joep. Ja. Maken ze er verstummen met Sint-Joep van. Ja. En dan gaan we eens even kijken wat er op de wagen zit. Want dan zitten de affiches van de politieke partijen die actief zijn in de arena hier in Sittard. Ja, en daar hebben de man voorop, die weet nog niet precies wat er moet kunnen stemmen met een grote rode potlood. En als het groot juist boven op de kop zit een doos. En dan hebben ze altijd met Sint-Joep zo'n verkuiper van slok. En hij zet zich altijd die lege dozen op de kop.
En dat symboliseert dat eerste figuur zo'n beetje. Beetje de zwevende kiezer van deze wagen. Er werd nog heel wat om het kunnen stemmen. Ja, stemmen met de gemeenteraad op 19 maart als hier de grote jaarmarkt is. Sint-Joep, ja, het is toch een probleem hè, die combinatie. Ja, dat is gans een probleem, want we weten niet meer hoe we dat moeten gaan doen. Want? Ja, het is zo lastig. Je hebt overal kraampjes, maar we zijn nergens stembussen. Dus waar moeten we die stembiljetten indienen? En op wie moeten we gaan stemmen? We zouden het niet meer weten. Dit zijn herkenbare kleuren, zeker herkenbare kleuren voor de lui die actief zijn in de sport. Want dit zijn de jongens en de meisjes, zo te zien alleen meisjes, nou ook jongens erbij, van de handbalvereniging Sittard. Uiteindelijk is blauw, geel, alle kleuren, dat waren de kleuren van Sittard. Met die samenvoeging is het wapen gaat veranderd. En het is wel schoon om te zien dat Sittard wel nog die origineel blauw-geel kleur heeft. En je zag ook dan weer op een breid met die stadsprins erop. Dat komt omdat de stadsprins handbalt en ook actief is bij Sittard. Ja, hier hebben we een Einzelganger waar we misschien even bij moeten kijken. Ook kritisch moeten kijken naar zijn onderwerp. Ik heb ook enige geheime tuin. Ja. Tuin is half, hè, dus dat houden we misschien allemaal aan. Ja, ik begin het goed te leren, Paul Jean. Dan pak ze het gewoon op. Nee, in Sittard is in de zomer is een activiteit geweest. Dat is eigenlijk die lui binnen naar de hoofdkoers kijken. En dan met name in de binnenstad was er normaal eigenlijk nooit kunst. En er waren een route gepland. Ik heb een gegeven tuin. En waar de zoon van Lord Karten hier een beetje op doel die dat we ook een paar keer toch een wietplantage hebben opgerold. Dus vandaar dat we zeggen, ik heb ook een geheime hoofd. Maar dat moest ik niet meer vertellen. Kijk even naar beeld, jongens. Die in beeld zever Bermestek en deed met de prijzen die ze kent verdelen inderdaad toch. Ik ben van de wies, geen jubileumprijs. Dat heeft te maken met het jubileum van de Marotte die 12 keer 11 jaar bestaan. En zoals iedere vastelandvereniging hebben ook de Marotte een liefplaat. Dat heet de papegaai, daar staat heel veel kool erin, daar staat heel veel flauwekul in, daar staat het in over de prins, over de Vos Marot. En deze groep heeft gedaan met de jubileumuitgave van de papegaai. Want die ziet er dit jaar geen anders uit dan andere jaren. Die is dit jaar voor de eerste keer, ik geloof het zijn 100 jaar, voor niks. Vroeger kostte het kopen voor 2 of 3 of 4 euro. En nu is die voor niks overal verkrijgbaar. En ja, ze gaan ook met een diepmits, is glossy. Ja, dus dan zit er zo'n glaten vuurkantje erop, hè? Ja, en als ze dan een glaasje bier omstutst over de papegaai, dan kan ze het ergens ervan afkrijgen. Dat is het handige ervan. Typisch voor Sittard, de papegaai. De papegaai, ook zo'n symbool voor de Marotte hier. En kijk eens hier. Alle eieren gevonden? Ja, alle eieren gewonnen, ja. Goed gekomen, maar wel gewonnen, gelukkig. Nou, alle eieren dus gevonden, maar niet alles uitgekomen. Maar de jeugd heeft ze vast. De jubileum-eieren van de papegaai. En dat is even de Mander, een van de belangrijke cultuurverenigingen in Sittard. Ook die hebben het weer over 19 maart. De dag dat de gemeenteraadsverkiezingen zijn. En goed lekker de Mander, wat is dat voor een vereniging? Vroeger had ze 3 vastelandsverenigingen. Dat was de Marotte, dat was de Aanhouders en dat was de Mander. En uiteindelijk toen ging het in de 20er jaren van de vorige eeuw begon het te slecht. Dan zijn die samen eigenlijk allemaal gegangen in de Marotte. Maar er is een kleine comité wat de Mander heet. Die hebben die naam zijn die liever aanhouden. En die doen veel goede zaken. Ook voor het Sitters dialect. Maar ze hebben een beetje de stijl dat ze een beetje merlige typjes zijn. Ze hebben Mel ook bij zich, want ze refereren een beetje aan de afgelopen 4 jaar. Ze zeggen ook, krijgen we weer zo'n merlige club in het gemeentebestuur als de afgelopen jaren. Dat is weer de spiegel en vuurhouten aan de gemeenteraad, aan de politieke partijen. En die zien OLS en die zien een waarschijnlijk in de wind over. Ik weet niet of het Mekels is of niet. Maar hij zit dan waarschijnlijk met sterkpenningen en met centenvol langs links rechts. Het kan doen of het geen zuur. Het deed een beetje denken aan de Sinterklaas-affaire. Ja, je kunt het zo nog laten zien. Ja, erg leuk. De merlige club van de Mander. Ik heb er nog blijven kijken, maar nummer 62 komt al voorbij. Dat is weer muziek. Hou op die kist. Maar niet alleen muziek, hè, Paul Jean? Nee, het is ook... Hier hebben ze leuk met een fusie. Als ze een Zatermaniek is best, de wilden ze toch een groepje hebben ze die gevonden met Scouting Don Bosco. Om er zo in zo'n groep met muziek, levende muziek van te maken. En zo vinden die 2 verenigingen zich. Die bedenken dan een idee en die gaan dan samen met het idee. En dat zit er ook een klein beetje in de uitbeelding daar. Veerscheten de Vogelaar.
Als je morgens voor de optocht door de straten van Sittard loopt, dan zien ze voor hoe ze vaak al dit soort kleine kerkjes staan. En die staan al verdig. Er zijn de Luzie bedden en schminken. En op de stoep hebben ze dan de kerkjes al klaar staan om vervolgens naar de plek te gaan waar ze zich opstellen. Dus even kijken wat voor iets in. Goed met witte gewaden aan. Ik dacht ook te zien dat ze flinke snavel houden. Ja, en dit beeld. Ja, de kenjer die metgaan met de bolderkar. Dat ze overal en die slapen gewoon door alle lijven heen. Dit zijn ooievaren. Ooievaren die, we hebben het al straks over gehad. Als ze bevallen moesten naar Helder. Dat is de wagen van de buurt Engelenkamstraat, Park en omgeving. Ja, die ook laten zien dat ze, als ze een kindje moest krijgen, moesten naar Helder. Ik weet niet of ze voor een kindje te maken ook naar Helder moest. Ja. Ik wou vertellen, de kiks natuurlijk altijd naar de wagen die erbij hoort. Voor de optocht ben ik even naar het terrein geweest waar ze zich allemaal opstellen. En dan zien ze ook hoe de chauffeurs van zo'n wagen hoe die in moeten kroepen. Dat is vaak een kleine ruimte. Ja. En vanuit daar moeten ze dus zo'n grote wagen, wat er nu ook gaat aankomen, moeten ze door de smale struitjes sturen van Sittard. Vandaar dat het ook even duurt voordat de wagen de markt op komt. Want het moet natuurlijk wel allemaal veilig gebeuren. En daarom lopen we nog langs de wagen nu die de man daar in dat kleine huis kunnen sturen is aanwijzingen te geven. Zodat er veilig de markt opstuurt. Ja, die hebben allemaal van die uurtjes in. Die hebben ook van die camera's links en rechts in de wagen. Stel je voor, je bent Amsterdammer en je moet naar Rotterdam om te bevallen. Of je moet als Eindhovenaar naar de Bos om te bevallen. Nou, dat vinden ze hier in Sittard vreselijk. Want in de toekomst is die kraamafdeling van het ziekenhuis Sittard Geleen gesloten. En moet iedere Sittardeneer in Heerlen worden geboren. Nou, dat vinden de mensen hier vreselijk. Deze ooievaars moeten dus vanuit Heerlen de kinderen naar Sittard brengen. Toch? Dat klopt, ja. Dat moeten we niet meer willen, toch? Dat moeten we niet meer willen. Omdat de Winkbuul geboren weer, hè? Want de Winkbuul is een Heerlenaar. Ja, klopt, ja. Ja. Dan ben je nog lang geen Marot. Nee, dan ben je lang geen Marotje. Dan moet je Sittard geboren zijn, ja. Hij komt tot de reg. Heel voorzichtig wordt er gestuurd. Ze rijden ook stapvoets. Het is ook echt zo dat die wagens, het is een categorie, de wagens maximaal 3 meter breed zijn en maximaal 4 meter hoog ook voor de stoplicht en zo. Ja, ze willen nog wel eens gaan afwijken. Er wordt echt wel gemeten. Dan zeggen ze van ja, hallo, dit is te breed. Dan moest ze gaan door, dan moest ze avond. Maar uiteindelijk hield ze door een optocht op. En als ze dan in de Haagse bocht komt, en dan hebben ze misschien nog dat de chauffeur geen onervaren is, ja, dan krijgt ze laag. Er wordt ook goed op gelet dat de bestuurders geen alcohol hebben gedronken vooraf. Ja, dat zijn dingen, dat kent ze niet meer lijsten. Er willen wel eens alcoholcontroles zijn. Ik weet niet of dat ieder jaar zo is, maar er wordt wel eens gecontroleerd door de lui van het optochtcomité of er niet gedronken wordt. Ja. Want ze kunnen zich natuurlijk niet permitteren dat er ongelukken gebeuren, doordat immers te veel gedronken. Achtergrondje. Muziek Poljean, hoe enig hoezen. Enig hoezen, ja. Fanfare. Fanfare Concordia is dit. Einde Koeze heeft ook nog een keer de stadsprins van Sittard geleverd. Dat waren 11 jaar geleden. Ruud Meeuwis, zo waren dat destijds. En wat zo is om te zien, als op de dikke trom lezen. Er staat op LKZH winnaar 2013-2014. En het is zo dat de kapel 9 pils en 1 soes. Ja, ik wil wel zeggen, voor 3/4 besteed moet leden van Fanfare Concordia de Einde Koeze. Dus wat dat betreft, die weten ook van wanten. Een Hollands woord te gebruiken van toeten en blazen. Van toeten en blazen, ja. En dan zien ze dat inderdaad in 1872 het oprichtingsjaar was. En ze zitten toch, ieder jaar zitten ze er weer bij hier in zitten. Ook als ze met de leeuwenkals, dan is het voor hun natuurlijk ook een mooie plek om zich te presenteren als vereniging. En te laten zien wat ze muzikaal en hoe ze hebben. Het hoort erbij, zoals de processie die je hoort. Die het inhalen van de chaterie dat ze gewonnen hebben, dat waren ook zo om dat een beetje te zien avond op de zomer. En zeker nu wie het einde koersen. We gaan luisteren. La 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 la. Alle is nog geen of soms net durven. Ja, Roy Donders. Dat is er weg. Maar dat is 10 pak. Kijk even naar de pakken, ja. Dat is 10 pak, zeg ik. En dan met die pak. Dat is die grote versie, want dat hebben we niet bijzinningen. En de Provence vrienden komen daar achteraan, achter de Einzelganger daar de Roy Donders zet. Provence, ook een straat is dat, hè? Dat is een straat in de nu-buurt in Sittard.
En die hebben zich onderheen gepakt en doen ook al jaren eigenlijk in de optocht met, in dit geval met een gouden groep, verzinnen heeft onder een patch te vangen. Ze hebben ook een keer de prins in de straat gehad, deze Provence vriend. Stadsprins Jeroen Deteren waar dat. Goed opgelet. En ja, die zijn ook aan het zoeken naar een nieuwe vos. En ja, een nieuwe vos moet van alle maten toe zijn en niet onder één patch te vangen zijn. En dat is lastig, Want wat we eerlijk zijn, volgens mij Harry van de Boek zei, ik stop ermee. Maar ja, wij moeten hem gewoon opvolgen, dat is de vraag. Ja. Dit is ook chic. Duurlijk taarten. Cupcakes. Ook wel zo'n Engels woord hè, wat in de Zittische taal terechtkomt. Lekker hè? Oh, Teske koffie hier. Zo'n pleintje van te zien, ergens in een zunte zo binnen. Ja, dat is toch wel bevooroordeeld als je hier aan de markt een woning hebt of die vlunk terechtkomt. Want dan trekt hij een geweldige stoet gewoon aan die voorbij en zit ze eerst erin. Ja. Maar ja, van de andere kant is het de maatwoord. Dat kent vannacht veel verder hoe ik geen oog toe doen natuurlijk. Dan is het leven en vanmorgen vroeg ook al. Dan komen die blazers voor de stoep rein te maken. We gaan eens even kijken of Tom de taarten ook gevoerd heeft. Zo te zien wel. Ja, bij een jubileum hoort natuurlijk een feestje. En bij een feestje hoort prachtige taart. Is het lekkere taart? Jazeker, jubileumgebak hè, voor de Marotte. Oké, kan ik die meenemen voor Astrid? Ja, tuurlijk. Veel plezier ermee. Dankjewel. Komt eraan hè. Dat is voor Astrid. Astrid Kersenboom, dat is de presentatrice van de NOS. Die ook vandaag hier is om verslagen te doen. Brabantse overigens, dus die weet wat vastelavond vieren is. Althans, de Brabantse vastelavond. Ja. Dan weer een actueel thema. Een ja, toch wel politiek getint thema. Want Zittert ligt in de taille van Zuid-Limburg. Ligt dicht bij België, dicht bij Duitsland. En er liggen winkels waar het vaak wel eens wat goedkoper is. En vooral Zitterder kan er naartoe hè, om dat te kopen. Ja, je kunt tanken billig op eenzelfde kantje. En ook de waar was het gehaald is goedkoop. Ze hebben een mega parkeerplaatsje als je erheen wilt. Het ligt ook echt een... Ja, tudderlijk korter bij Zittert, dat is gelijk om het maar even aan te geven. Ja, en de middenstand in Zittert stikt dat natuurlijk. Hier zeggen ze, nee, dan moest de parkeerkaars wat duurder en dat wat duurder. En daar kunnen ze hervaren en alles ophalen. En die hebben inderdaad van die karren. De wc-rollen, een kerkje vol met wc-rollen, ja, dat kan ze er allemaal halen. En het is er ook nog vaak goedkoper. De parkeerplaatsjes stonden inderdaad te vol. Hier komen niet mee. Los! Ja, ik snap het. Het zijn twee dansmariekes. Dat is Peter Saaks. Peter Saaks, wieleman van Sint-Salvius uit Lambrich, die in een kuppeltje nemen voor dat dan. Ze komen in de les, die hebben waarschijnlijk een spagaat gemaakt. Zo ziet het dan eruit in zo'n kerkje. Dat hebben ze misschien wel in de garage staan. Hang er geen achter. Verzeer het gaat gewoon midden in de optocht. En dat heeft deze groep ook gedaan. Hier zitten de kleverten van Trivianum. Vroeger als de twee middelbare soorten, dat waren het kleertje, dat waren het Servian. Dat is niet één gevolg. En dat zijn de kleverten geworden. En zie je houdt de hele discussie rond Zwarte Piet. Beelden zie je ook met bontje Zwarte Pieten. En eigenlijk zeggen ze van de nonnenvot, maakt dat woord dan wel. Misschien zijn de nonnen dan niet zo blij met. En vandaar dat ook de nunkes daarin vertegenwoordigd zijn. En die zeggen van hallo, van de nonnenvot, daar blijft er vanaf. In Venlo hebben ze bijvoorbeeld de hele discussie rondom het mikwe. Het vermeende Joodse badhoes. Ja, dat is ook een thema wat daar ongetwijfeld terug gaat komen. 47 nummers van de optocht in Venlo zullen wel over dat mikwe gaan. We gaan luisteren naar muziek en kijken of Paul Jean het volgende lijntje kan achterhalen. Het is in ieder geval Harmony Sint-Jozef Oetberg aan de Maas. We gaan luisteren. En de klarinetten op zien. Wensen dat dus een harmonie is. Ha, goed opgelet. Leuk dat zich ooit de Pabo hebben ze gestudeerd. En het is grappig dat ook de leraartrekjes die komen er toch een beetje terug. Hè, om het een klein beetje uit te leggen en te vertellen wie het zit. Dat is hartstikke goed, Paul Jean. Dank je. Het is helemaal die spelen, want anders denken ze wat zingt hij goed de maat. Dat waren de wagen wat zus hier langs stond. We zitten get goed beeld, zal maar zeggen. Kleuren doen een klein beetje denken aan de Philharmonie. Dat is een harmonie uit het Zittische, bekende Zittische harmonie.
deze hermanie kunt dus uit Berg aan de Maas met de titel gezet. Net niet staan op de Vaan. Sint-Jozef is in ieder geval de naam. Gewoon kijken we Tom Doesborgstein. Nog steeds hier op de Merle in ieder geval. Nou, we hebben hele discussies gehad het afgelopen jaar. Zwarte Piet kan niet meer, Jodenkoek kan niet meer, Negerzoek kan niet meer. En in Sittard kan dit gebak ook niet meer. Nonnevot, uit den boze. Hè? Ja, ze willen Zwarte Piet afschaffen. Dit is de Nonnevot. Weet, dit is de Nonnevot. Willen ze die ook af gaan schaffen? Dat moeten we niet hebben, hè? Dat kan ook niet meer. Het kan ook niet, nee. Ze geven ze met de mantelkloppen als ze er niet aan willen, of als ze eraan willen komen. En mocht je non willen worden, ja, kan bij jou niet, hè? Maar zijn er dames die non willen worden en willen intreden, muizen vallen weg. Ja, de vot in het dialect. De nonnenkont, de nonnevot. Succes, non. Dan gaan we weer kijken naar dit onderwerp. Dus even kijken wat er zien staan op die helmen. Team, zin ik daarachter staan. Team Heren, Harem. Dus de club komt goed, die zeggen, ja, we moeten van nu eigenlijk weer zonder vorst. Ja, Harry staat erop. Ja, het vorst is dan dubbel uitgelakt. We gaan voor weer als we eigenlijk geen winter hebben, geen kou hebben. Maar dat zijn natuurlijk bobsleiers of neem het maar op. Of curling, allemaal die wintersportdingen. Als we geen vorst hebben, ja, dat weten ze in Sochi. Die hebben ook met de Batsen samen geknepen en gezet dat het zo onweer zou werden. Het blijft een fascinerende sport om te zien. Ja. Met zo'n Bessem, zoals het genoemd wordt. Het zal ongetwijfeld engagé zijn, maar het Bessem is toch wel kenmerkend voor die sport. En die jongens die moeten toch ook naar de tv hebben gekeken de afgelopen weken en die Olympische Spelen hebben gezien. En toch dachten van ja, dat curling dat is toch een hele vreemde sport. Weer kennen niet zonder vorst. Club Kim Goot is trouwens ook de groep die dit jaar een nieuw initiatief in het Zittische gelanceerd heeft met de Grootse Pin. De Grootse Pin is een pinke wat ze dus op de reverk insteken. Heb je hem op? Ik heb hem zelf niet, maar dat was goed verkocht. Want er zijn er meer dan 750 over de toonbank gegangen. Ja, en die kosten €5 en dat geeft dan, zal maar zeggen, ook €5 voor naar de Zittische vasteland van 100% door. Ja, we zouden net al in de Bessem die het curling. Dit is een heel andere Bessem voor jou. Ja. En het is wat al wiever door, die rommelen en die brazen, die kallen en die kwetsen. En wat die doen ze eigenlijk al goed. Die keren niet, zal maar zeggen, gewoon voor een eigen deur, voor een eigen deur. Er wordt altijd natuurlijk het uitgedrukt met 11. Deze groep van de Rijksweg Zuid. Ja. Het is 7 keer 11 met, hè? Het is geen groep, het is een wagen, maar het is de groep wat die de wagen hoort. Ja. Dat is buurtvereniging Rijksweg Noord, maar dat is ook Rijksweg Zuid. Rijksweg Zuid is ook al 77 jaar wagenboer. Wagenboers. En dat vieren ze dit jaar. Als feestvarkens. Kijk eens. Ja. Een varken op de rug. En wat beweegt er weer allemaal, hè? De ogen bewegen, de peutjes, de oren, de muts bovenop. Ja, en ook hier is weer, dit is niet alleen de wagen, maar dit is ook de groep. Zo'n roos. Allemaal zo'n nazo. Het is allemaal verzorgers in de peutjes. En het zijn geen taxis die zijn in de winkelcups, dat is wel anders bestuurd worden. En de geuren Vendels leedjes. Ook nog niet gehoord vandaag. Maar dat zal Tom Doesborg ook leuk vinden op de straat. Net al huilen steeds te kallen, zo komen ze zo meteen ook weer terug. Is nou een kleine groep. Waar is niks is de titel. En ook zie hebben het werk gezeten al over het doordraaien. Zittert dreed door in dit jubileumjaar van de Marotte. 132 jaar vastelovend al hier Zittert. En wat staat er allemaal op dat ronddraaiende bocht? Daar ben ik wel benieuwd. dit zijn allemaal zangers in de training. Ik heb niet een trailer gevonden. André van Deun. André Hazes. André ik heb niet een trailer nog niet gevonden. Zeer origineel. En dan in een tas. En in een tas wil je dat. Ook hier weer ook veel detail, absoluut.
En eigenlijk kent ze wel in zo'n burgje gaat lezen, maar als het dan zo zuur is, dan kent ze zo spontaan met lachen beginnen. Als je nu ziet, zo wat leuks wat erin valt. Waarvan die gewoon ook altijd met een kleine wagen met als groep. Te herkennen aan de rode hout, zoveel op het bord wat op de wagen stond. Dat is een kenmerk, maar dat hebben ze eigenlijk aan als ze zo door het jaar werken. Nu zijn ze als flipperkas. Dit is toch wel creativiteit puur zang, hè, als je dit zus. Maar het is ook vindingrijk om zo gaat uit te beelden. Dus als ze mooi aan denken, gewoon een flipperkas maken. Hè. En dan met die luur zo erin en dan rijden. Helemaal goed. Extra bal zit er overal op die dingen. Hoe zien ze nog in een flipperkas eigenlijk alle wielen ondernemen? Het zijn meestal van die vreugde tomaten. Maar zo'n prins maakt er wel blij met zin. Maar een flipperkas. In sommige sportkantines, voetbalkantines staat er volgens mij nog wel. En sommige lu hebben een toes. Riedik staat het vandaag. Die op vastelavond zondag in Zittert. En ook te maken met het weer natuurlijk. Tom Doesborg is bij de flipperkas. Ja, vastelovend is één grote flipperkast. En dat bewijst deze wagen. Kijk, er wordt getrokken aan... Laat maar komen. 1, 2. En we hebben prijs. Eén grote flipperkast. Ja, geweldig. Geweldig, deze groep Club van. Ook een club die jarenlang ook midden om de prijzen, om de ideeën die ze hebben. Het is weer tijd voor muziek. Vrouwen de Sint-Joep Harmony al gezien hoe het zit. Dan ontbreekt die andere vereniging nog, maar die gaan van nu in. De Phil Harmony. De Phil Harmony speelt hier het jubileum leeft. Ik meen van 3 tot 11 jaar, maar Rotterdam gaat toch over heel lang terug. Toen is een liedje gecomponeerd en dat zingen we hier, ja, dan zit het iedereen. Hoog het rood, geel, groen. En schitterende kostuums die de Harmonie kenmerkt. Ieder jaar met vastelavond zondag als de grote optocht is. Ja, alles het is er van de Zolderaan. Ja, zo'n Pierrot. Ja. Het is ook zo dat de leden natuurlijk als ze straks verdig zijn met de optocht niet met deze kostuums de stad in mogen. Moet meteen naar het verenigingslokaal. Rood, geel, groen. En dan gaan. Ongezoom maar op de kleuren. Hun blief weer troen. Waar er ons nog zal gebeuren. Ik krijg er toch wel koud van, moet ik zeggen. Dat zo... Dat is een kippenvelmoment, hè? Ja. Ik heb de nog nooit zo gezien. We zitten hier om misschien even uit te beelden op een tribune naar flatscreen te kijken. En normaal, ja, loopt aan de andere kant. En als je dan die leed is, dan deed dat goed. Houdervel noemen ze dat in het zittenschap. Houdervel. En dit gaat over de, althans dit zijn de marmotten, niet de marotten, niet de verwarren. Hoe komt de naam marmotten vandaan? Dat is gewoon een champagne op de marotten, hoor. Ze maar 1 liter toe te voegen en dan is ze marmotten en dan is het in één keer ganz gedans. En de marotte is ons een Frans woord voor zo'n kloonskop op een stek. Dat nemen ze in het Frans in de marot, in de marot. En daarvoor is ook dat loodje zo van 12 miljoen. In het programma Buiksysteem bij deze groep dat ze door wind en regen met hebben gelopen de afgelopen jaren. En ze maken eigenlijk de chant met ons, want als je de televisie, of de optocht op de televisie ziet, dan hoeven we redelijk haar nergens meer heen te gaan. Dan blijven we gezellig toe en kijken van de televisie. En dat laten ze hier eigenlijk een beetje zien in de bank en steukjes te bieden. Dan blijven ze gewoon op het kastje zitten en kunnen ze blijven kijken. Er is ook wel kritiek wel eens op van het optochtcomité die zeggen ja, moet dat televisie er wat bij zijn. Want ja, als we de televisie erbij hebben, dan hoeven de lui inderdaad naar wat te komen kijken, want dan kunnen ze gewoon toesblijven. Tom Doesborg, daar staat bij ze. Oké. Wat is hier los? Wat is hier los? Ja, normaal lopen we altijd de optocht met. Maar ja, nu komt het op de televisie en dan kijken we toe. Kijk maar wie schoon dat is. Dus je trekt niet meer mee, maar je zit lekker thuis in de lange stoel. Maar we moeten even vertellen, ja, we zitten lekker thuis met een pilsje erbij. Wat komt op de televisie? Ja, tuurlijk. Wat een voordeel. Dat is een groot voordeel, maar zie je hoeveel mensen er zijn. Dat is geweldig, toch?
Ja, de NOS en de L1 zijn natuurlijk niet zomaar hier, want de Nottocht in Sittard, het zijn kwaliteiten. Onder andere de Sherlikal en de Zever, de prachtige praalwagens. En daarom dat ze ook zeggen, dan laten we in Sittard die opnames maken om in de rest van het land uit te leggen wat vastelovend is. En het is het gewoon zo dat gewoon, er is geen programma aangepast. Het wordt gewoon uitgezonden wie het uitgezonden wordt en dat is het. Kritiek is wel eens dat de Nottocht stilgezet zou moeten worden voor de televisie. Nee, dat gebeurt nog niet. Maar dat is ook een regel van het optochtcomité zet. De Nottocht wordt ook wel eens gezegd, steekt nooit stil, maar ook zo nooit stilzetten, want het moet gewoon in zijn pure vorm moet die trekken door de straat. Ja. Dit moet ook weer het chic zijn, dat kent hij dan eens. Waarde in de strop, veel zitten er niet erop. En Yvonne komt ook, en dat hebben we vandaag eerder gezien, Oud-Brunsum. Hier zit er de grote optocht met lopen. Ja dan hè. Ja, als ze zo lang steeds te kijken, dan wil het wel eens in dat ze koude veut krijgt. Dat zal vandaag wel metvallen. Maar toch eens even kijken naar deze groep. We zien op de bordjes optochtcomité naar rechts staan. Wat er links staat, kent zich dat lezen op het ja, er waren de openingswagen, dat hebben we straks gezien, dat was een wagen waar 8 steul op staan. Ja, en de Marotte heeft gezegd, of de comité heeft gezegd, als je op de wagen wilt, kan je aanmelden. En deze 3 mekkeltjes hebben natuurlijk gezegd van ja, daar willen we geen bij horen. Maar ze hebben waarschijnlijk een negatief reisadvies gekregen. Dus dat ze niet metmaken op de openingswagen. En kijk ze hun best doen, hè? Ja, ja. Nog zo hun best gedaan, maar toch afgewezen door het optochtcomité. Ze worden zo geert erop. Met een stek. Oh, dit Suter gaat minder vrolijk goed. Dit gaat namelijk over het optochtbuiksje. Want het optochtbuiksje waar alle deelnummers instongen van de Nottocht. Dat is tot dit jaar voor de eerste keer naar weer. Ja, het buiksje is er niet meer. En deze groep die hebben die verzameld eigenlijk, zoals we de andere de York-orders verzameld of de Marotte CD's verzameld. En daar zei ik heb alle buikjes vanaf de eerste optocht heb ik verzameld en die heb ik bij en nu heb ik niks meer. Nu heb ik een log in mijn verzameling, het hoort op. En het de Marotte, of het optochtcomité heeft er wel een app voor gemaakt, in de APP. Ja, helemaal een rood. Precies of je dat zwart weer in één keer op zijn bondje maakt. Dat heeft natuurlijk toch, de tegenstelling is dan natuurlijk ook persoon om te zien. En er wordt buiken geropen inderdaad hier. Nee, blazen, maar buiken inderdaad. En inderdaad het contrast wat zich net aanstipt is, dat is inderdaad wel. Want nu krijgen we weer kleur. Ja? Ja. Heel veel kleur en dat zwart dat valt dan meteen op. Het gaat over het OLS, het Oud-Limburgs Shuttersfeest. Het komt namelijk naar de gemeente Sittard-Geleen. In Beeg, hè, daar gaan ze het organiseren. In Beeg, daar gaat het gebeuren in de eerste zondag van juli. Een zo'n locatie trouwens, als ze vanuit Borkums over de Sloes. Ja. De steeds zus gaat horen en dan is het turpje naar liggen. De Schipperskerk dan richting Dijkkant kan ze dat op De organiseren. Schipperskerk moet ze rechts laten liggen, nee links, maar rechts en dan gewoon rechtdoor en dan veert ze er eigenlijk zo naar binnen. En het OLS, daar zijn ze uiteraard heel erg greuze op dat ze dat mogen organiseren. De buksemeester. Bert Schmidt is buksemeester. Die hebben nog altijd van die jas aan. Bert Schmidt ook een bekend figuur, ook actief bijvoorbeeld in de Zittersche Revue. Ja. En in de 4 jaar wordt die revue hier opgevuurd. Afgelopen jaar was dat ook zo. Hebben ze over de Dobbelsteen, het boelproject, het nieuwe boelproject, hebben ze een revue gehouden. En Bert Schmidt heeft ook in gespeeld. Deze groep is de groep van het Hermenieke heet dat. Het is en een Hermenieke, en eigenlijk het oudste Zittersche zaad Hermenieke. En die beelden allemaal die typische dingen ook wat het OLS maakt. Dus de Schutkoningin en de buksemeester. Die met die kist waar die allemaal die hulsjes terug in gedaan werden. En de traditionele Schuttekoning. En in de maat. En zus ook dat het allemaal vrolijk is. Dat zus ze niet dik. De schutterie, dat is altijd, er moeten niet te veel dames maken marketanten zijn. Dat is wel zo. Maar geweerdreigers zus in Belgisch Waalveld, de Belgische schutterie. En de Hermenieke heeft op ingezet van dat alle geweerdragers meisjes en dames zijn. En zo zus ze dan ook onbewust, zus ze toch ook wel dat spiegel daarvoor gehouden wordt daar.
aan de gevestigde orde. Ja. En de vraag zich toch ook altijd af, ja, als de burgemeester of iemand anders het ziet, ja, denk je dat dan toch weer van nou. En denk je toch, nou, dit is de mening van het volk. Wordt die op een hele creatieve manier geventileerd. Ja. En dan denk je toch als burgemeester, als je straks in bed ligt. Dan gaan ze misschien moet je toch even sleupgang nog door. Ja. Die zit waarschijnlijk bang voor de lach erop zit. Ik zie waar geen koningsschild. Oh, snap je? Ja. Het zit bij de koningin. Oh, dat waar met die berden achterop zit. Ja. Dit moest ze veulen inderdaad. En dat is ook mijn favoriete lingerie. Heerlijk om dan lekker over te vrienden. Lekker met van die geitjes. Heerlijk geveulen is dat. Ik heb niks met lingerie. Nee? Deze leven goed. Dat wil ik niet. De lui op maandag al te vast op de televisie spelen. Dat we dat weer in de midden houden. Als leven blijft is dat nog de lijst niet oranje. Is het eigenlijk de vlag van Jamaica? Ik ben niet zo met die vlaggen op de hoogte. Nou, zo zijn die streken wel allemaal van die kleurrijke vlaggen met zwart, het geel en het groen erdoorheen. Ook een bobslee is even voorop. Die komen terug van Sochi, zeg ik maar, die hebben ze vervaren. En ze komen terug naar de sportzone in Sittard. Dat is het terrein rondom het Fortuna Stadion. Dat is ook een terrein dat in ontwikkeling is. Wordt veel geboet. Dat is ook de bedoeling om door sport, onderwijs en het bedrijfsleven samen te gaan pakken. En de gemeente Sittard-Geleen wil op die manier ook wel de sportstad werden van de provincie. Kent gehandbald werden, kent gevoetbald werden en binnenkort ook gewielrend zelfs. Hier zijn we Joep Wienans. Recent hebben ook 2 Bielemen gezegd dat ze ermee gingen stoppen. Luc en Leon. En de Bielemen en het Sittard hebben de optocht geopend vandaag. En die maken eigenlijk de werk vrij, niet alleen voor de Sub-3, maar ook voor de vastelavond. Zit dan even ook nog betrokken bij de verkiezing van het John Verseerde Café, wat ze voor de laatste keer hebben gedaan dit jaar. De Bieleman, ook echt zo'n club die heurt bij Sittard. Geen een optocht eigenlijk zonder Bieleman, dus dan moest ik afvragen, wat komt er dan, ja, als de Bieleman dan met stoppen, gaat dat dan weg of kunt er in bestedsigheid vervangen? Dat kun je altijd in bestedsigheid vervangen. En wat Joep juist met zijn nummer probeerde, is ook om vrolijk toch te betrekken. We gaan kijken naar de wagen van de stevig. Ja, een van de grote wagens. Deed ook weer midden in die categorie grote wagen. En dit is, ja, mogen ze toch wel zeggen, een van de topbuurten uit Sittard. Ik geloof 4 of 6 jaar achterin ereprijs grote wagens. Als we het in Olympische termen zoals moeten uitdrukken, halen ze meerdere malen goud. Ja. Want dat heeft te maken, dat gaan we zo meteen nog zien, met de wagen. Dat is technisch heel erg sterk, qua kleuren sterk. En toch met te maken dat creatieve lui die in het dagelijks leven vormgevers zijn, dat die betrokken zijn. Maar laten we eens kijken naar de groep, want wat beelden ze precies uit? Want dat is een interessant verhaal. In de tijd van Spas en Scherlekal maken veer nog meer leuker in de wallen. Sittard hebben een ploeg van knieën. En met name hoe ze overal aan het boeien zijn en het verboeien zijn, werden die een beetje naar de binnenstad ingejaagd. En ja, de wal, dat zit echt vol. Het is zo verslipt, dat is knieën, het is niet te geloven. En dat is wat ze hier laten zien. Dit is trouwens ook het jubileum, dus die bestaan ook 111 jaar of zo gaat. Ja. Kan ze ook vieren in mei van dit jaar, dan komt er nog een keer een optocht in Sittard. Ja. Geen optocht zoals we dat nu zien, maar een optocht in de lente met heel veel andere vastelavondswagens. Als wagenboekbuurt hebben ze natuurlijk connecties door de hele provincie, maar ook naar België en naar Pruisisch toe. En die hebben gezegd van, ja, eigenlijk jammer dat de vastelavondswagen maar 1 keer gebruikt wordt. En daar doen ze dat in mei, in 24 mei, halen ze een heel deel vastelavondswagens op de ganse lijn, op Duitsland en op België. Nou, hier zit dat om die nog een keer gewoon door Sittard te laten trekken. Buurt stevig. De knie. Honderden lui die ook midlopen in deze groep. Nou, Heurs het 121 jaar al met in de optocht met een wagen. Wordt vreugde misschien alleen maar een boerenkar waar. Maar dat is wel wat er nu van uitkomt. Wagen gaat ook vaak, zoals ze net zei, nog naar een andere plaatsje toe. Hè, omdat wordt ze een ook, beetje verhuurd, ja, om geen opbrengst te krijgen. Omdat ze ook in andere plekken natuurlijk zien van wie chic daar wagen is. Ja. Bijvoorbeeld hier op de tribune ook een afvaardiging van de vastelavondsvereniging van Hasselt. Hasselt was een houvast te vieren. Ja. En dan gaan de wagens inderdaad naar Hasselt.
Of nog maar zeker, dus kort of niet. Dus dit kleine vuurwerkje is dit, hè? Dat kondigt de groep aan. Ja. En er zit meestal het geluid in, zodat de groep daar ook op kan bewegen. Want het maakt ook als groep een apart bandje wat gedreed wordt, dat het die thema past. Heb ze weer de knieën gezien, zal het al zijn in dit geval. En hier Kumper. En let op wat er allemaal treedt en wat er allemaal beweegt. En het is zo dat de stadschaterie Sint-Rosa, die hebben hun lokaal eigenlijk aan de wal. En die is ook uitgebeeld op de wagen, want die scheten de knieën, zal ik maar zeggen, af. Maar dat geeft hem niet lukken alleen. Het is er zoveel. Bovenop zie je dat. Ja, dat is er. Oh, ik zie zo'n veugelke nog daar bovenop. Ja. Lopende bandje hebben ze dan voor op. Voor de knieën. Denk nog omhoog komt. Ja, en dan gaan ze in de zot. Dan moeten we er wat zot van gaan maken. Het zit ook redelijk achteraan in de optocht. De wagen van de Stijnweg. Dat is net voor niks gedaan natuurlijk. Hè? Nee, dat hebben ze als ereprijs jaar de vuur. Dan hebben ze het recht om het jaar daarna als één laatste wagen. De laatste wagen is dan de Prinsenwagen en de motorwagen. Om dan achteraan in de optocht mee te trekken. Dus vandaar deze zeer verdeelde plaats in de optocht. Ja, dit zijn mooie pleitjes. Het is ook een beetje dubbel, omdat het varken eigenlijk het logo is van de Stijnweg. De Stijnweg is in het Nederlands de Steenweg. Ik hoop dat Tom dat ook begrepen heeft. Steenweg, Tom. De wagenbouwersgroep Stijnweg, Steenweg, bestaat 11 keer 11 jaar en heeft deze prachtige praalwagen gemaakt. En alle konijnen gaan in Sittard de wal op. Via een lopende band. Let op. Zo gaan alle konijnen naar boven toe, de wal op. Maar je hebt een stadsschutterij en die knalt natuurlijk al die konijnen af. Dus te hopen voor Tom dat er niet geraakt wordt zometeen. Tom maakt toch een lage soorten. Ja. Ah, chic. Hier kan ik heel enthousiast van werden. Ja, dit is echt vast te lopen. Of de beweging daarboven moet. Ik moet zeggen, het is maximaal 4 meter, maar doordat deze mechaniek erop zit, is een of andere constructie met een haafmechaniek. Nog even terug naar Tom kijken of er groot aan is gekomen daarboven op de wagen. Kijk, en zo kom je aan de bovenkant. Ik dan niet als konijntje. Ik word ook niet achterna gezeten door de schutterij. Maar kijk maar eens daar. Alle konijnen gaan er vandoor. En draaien hier op deze prachtige praalwagen van de buurt Stijnweg. Buurt Stijnweg, waar ook veel bekende zitter er onderdeel van uitmaken. Bijvoorbeeld in de kompel van dicht, Tij Wessels. Bekende liedjeschrijver, componist. Ja. Tij maakt liedjes en ik maak ze zingen. En in de tijd, door het jaar maken er liedjes. En vanaf november, als er de liedjes verder gaat, dan boet er aan de wagen. En dat is het resultaat ervan. De gemeenteraadsverkiezingen, die hebben vooral veel voorbij zien komen. Kijk je wie deze groep zich heeft laten inspireren. Lies 11, dat is natuurlijk het gekke getal, het vastgelovingsgetal. Veer beloven wat voor doen. Ja, dat is een teampartij, zijn AG-match heb ik begrepen hier in het Zittersje. Om mee te doen aan de verkiezingen. En dan hebben ze veer beloven alles. Lies 11. Ze heeft ook op deze bobslee staan. Ze heeft aangekomen bij nummer gezet, het 100. Het Zitters Olympisch team. Met de rood-geel-groen tekstjes aan. Actuele thema natuurlijk, de Olympische Spelen. Ze zijn net voorbij in Sochi. Ja, met de sneeuw is waarschijnlijk. En als ze dan op het laatste moment denken, hey, ik wil gaan met ten optocht met, wat moet ik doen? Dan kijken ze misschien nog wel eens op de televisie en dan denken ze, laat ik gaan doen met Sochi. En dan melden ze zich op het laatste moment aan. Wat overigens wel gebeurt, hè, op het laatste moment zich aanmelden voor zo'n optocht. Het is, actualiteit is ontzettend belangrijk. Kijk, als je een wagen boet, dan begint ze in september, oktober begint ze aan ideeën te kijken. Maar zo klein actueel dingen, ja, dat is gewoon om op het laatste moment gaat te laten invallen.
Wie in dit geval ook. Een shorttrekker. Een shorttrekker, ja. Ja, een onderbroeks in de shorttrekker. Ja, dat zijn dingen die... Ja. Oh, heerlijk. Heerlijk. Stomme kal. Als we dat niet meer hebben, dan is het over. Over stomme kal gesproken. Ja, dat is over komkommertiets. Over daar bij het kuppelke Rini en Rezi. Ik heb me toch het voorstellen dat dat misschien gaat te maken zou hebben met de groentekrom. Ja, komkommer. Ja, komkommer. Maar eens nog maar eens even kijken of we nog het hangers ontdekken. Dan hebben we de shorttrekker, de schaatser daar, ja, uiteraard. Schraak Kramer. Ja. Schra, bekende naam in de Sint. Alleen al omdat de burgemeester Schra Cox heet. Ja. Maar bijvoorbeeld ook Schra de Rede, onderdeel uitmaakt van de club Bieleman. Schra de Rede ook heel belangrijk is voor de prins, de stadsprins. Want overal waar hij jong naartoe gaat, daar brengt Schra hem in de wagen, de prinsenwagen, naartoe. Gebrak en gehold. Ja, en als de jong het laat heeft gemaakt, dan moet het de dag erna vreugd weer ergens naartoe naar een andere activiteit om zich te presenteren. En dan zit je van snoven te presenteren. En dan steeds Schra de Rede altijd fris en freudig weer aan de deur met de wagen en zet. Uit dat bed en metkomen. Dat is topsport, Prins. Ja. Topsport in een lang seizoen. En wat Schra de Rede, dat is ook topsport, want dat is natuurlijk ook... Maar dat drinkt niet, dat is overnuchter. Nee, dat is broodnuchter. Hey, de rode huid, die hebben we eerder al gezien. Die hoorde toen bij... Bovan, Club Bovan, inderdaad. En zie beeld hier ook dat alternatief schuttervis, hoe we het onze slag even over gehad hebben. Maar ik moet zeggen, de hoge noot van Bovan naar rode. Dat is wel een richtige, een schone, een statige rode noot. En kijk eens wat chic, ook de jeugd trekt hier met. En wordt door de pap en de man metgenomen om zo toch de zittertje van Salam over te dragen. Want zo leert ze het hebben, zo. Alleen zo leert ze het. En die kenjer die voor die zogen, die zei ja, er is al een kenjerzitting hier in zitten. Het kenjer LVK-hover, het kenjer OLS, het kenjerkanon van het balkon is er. En we willen ook met de kenjer middel aan een eigen alternatief vogelscheiten. Dat zijn de Love Peace. Die John Lennons. Ja. Flower Power die terugbrengen in het Zitterse. Die brengen de leefde van de vastelavond, terug. Ze vinden het een beetje commercieel werden, een beetje streng, een beetje haal werden. En die zeggen van we moeten terug naar die hippie tijd. De interactie met het publiek. Wat we dan niet vergeten, want ook dat is... Ik houd van niks, zal ik maar zeggen. En dit is dan het beeldvest, het roetsuit. Met de lui die zich nog even met het publiek bezighoudt. De andere lui die zich grutsch presenteren aan de lui. Ja, maakt er zien show van. Het is zien moment. Nog even de laatste loodjes. Het is de alternatief. En dan inderdaad moet ik net denken wat ik net zeg. Die stemnavel, want de best natuurlijk zo enthousiast bezig. Ja, en dat doen ze nooit. Die is onze top. Onze top. Wordt natuurlijk ook herkend als Mr. Vastelovend. En dat maakt voor u baan voor die kenjer die dus ook hun eigen alternatieve kenjervogelscheiten willen hebben. En ik moet zeggen dat ik de keizer en de keizerin kie. En de shirt links 2, 3, 4. Links passeren dat ze een beetje krijgen. Maar voor de rest ziet het al gewoon goed. Jongens, blijven staan. Nu blijven staan. Nu nog eens even schoon bekijken. Volgens mij wordt hier de eerste laag. Klein leukje inderdaad. Klein leukje. Ja. Ik heb ook zeer zo dat de kindercupjes erin liggen. En de keizer gaan dit mooi. Ze zijn achter mij en toen jullie gaan ze op is dat lopen worden. Doe ze even stoppen. Ik snap er helemaal niks van. Dan dreef er even naar die volgende groep toe. Die zeggen de overheid heeft ons goed gekleed. Maar nu werden we ook nog op straat gezet. Tom Doesborg, kijken was toe best. Typisch Limburgs natuurlijk een schutterij. Met de Bieleman, het manneke met de bijl. En hier hebben we de koning en de koningin van de schutterij. En daar komen de schutters achter. En is het leuk? Ja. Nou, dan laat maar verder. De schutterskoning met zijn koningin, de bloemen in de handen. Ja,
Zo wordt de cultuur in Limburg doorgegeven. En dat Hier in de gaat optocht van aandoenlijk. Sittard. Het gaat aandoenlijks natuurlijk. Hè. Als die kleine kindjes zus, kieken, wenken, ja. En ze doen gewoon met. Jong en oud. En weer marcheren. Hoppa, daar gaan ze met een drietje gewoon. Ja, de NOS is hier om op te nemen, maar die moeten het wel nog even geleerd krijgen. Want dat zijn natuurlijk Hollanders en die snappen er helemaal niks van. Nee. En dat gaat deze groep doen. Ze vinden het geweldig dat het op de televisie komt, want ze zijn grunge op de vastelavondsoptocht, op de vastelavond hier in Sittard. Dus fijn dat de NOS het ook in de rest van het land laat zien. Maar er zijn toch nog wel geen dingen die ze niet begrijpen. En dat moeten we eens even nog een kijken. Dat is natuurlijk een thema waar ze veel plaats bij nodig hebben, denk ik. Nou, die ruimte die neemt voor zich wel. Kijk eens, dan gaat het gebeuren. Tom Doesborg, snap je het? Deze groep gaat de NOS uitleggen hoe je vastelovend moet vieren. Dus dat gaan we even vragen. Nou, ja. Oh, leg het dus uit. Leg het nou eens uit aan ons. Voor jullie, die van de NOS, die snappen er niks van. Die snappen er helemaal niks van. En daarom leggen wij speciaal voor de NOS alleen van alles. Likveer, de Zitterse vastelavond doet. Over de schroot. We leggen uit. We gaan het zien. Hier wordt hij uitgelegd. Ja. Kijk eens, dan wordt er goed gelachen. Hoppakee. De vastelavond. En daar is er goed gelachen. Nou, ken dit duidelijker, denk ik. Ik hoop dat ze het boven de modeek snappen. Mocht je nog vragen hebben, kent u altijd richten tot Paul Jean. Of op NOS.nl. Of de NOS.nl, ja. Met name door. Hoppakee, ook nog even voor de andere kant. Even voor de andere kant. Ook voor de tribune. Die zit er daarachter waar de belangrijke lui zitten. Dat is ondertitelingen. Ja. Nou, dat lijkt me heel helder. De vastelavond uitgelachen door deze jongens. Funs Hermans staan met het bret. Van hem, ex-prins, oud-prins of je neemt het Funs, ja. En ik denk ze, waar hollen ze nu weer de Tempex doet, het beret van 30 jaar geleden. Heerlijk de vastelavond. Chic, hè? De lui laten zich in invallen, hè. Het kent heel simpel zin, zo'n idee. 1 keer 11 jaar. Loopt deze groep met veel kinderen, veel jeugd. Dat is altijd goed om te zien, want dat betekent dat de vastelavond nog voor de komende jaren gewaarborgd is. Dit is de groep die ook de prijs gewonnen heeft in de kinderoptocht. Basisschool Loedoes. We staan 11 jaar in Hoogveld, nu basisschool. We hebben ook metgedaan aan de kinderoptocht vorige week, uiteraard met zoveel jeugd. We hebben ook de erewimpel gehaald. En zoals we al eerder zeiden, ja, dan mogen ze metlopen in de grote optocht. Ze hebben ook een eigen liedje gemaakt. Dat doet basisscholen natuurlijk tijdens de vastelavond. Dat hoort bij het uitleggen van de vastelavond aan de kinderen. Het begint heel dik toch met zingen, joh. Ja. Ja, dit zei ze eerder al. Hè. Als ze een liedje met kent zingen, dan hebben ze de juiste woord hebben ze te pakken. Ja. En het geveld te pakken. En het liedje werd ook nog versterkt door een deelnummer aan The Voice Kids. Niels Siebers. Die heeft namelijk landelijk metgedaan aan de wedstrijd. En dat loopt ook hier een stusje. Die komt van kennis in. Ja, dat is het alles meer zo. We springen met de bandje. Ja, en als we dat als onderwerp hebben, wat helpt ze niet dan? Van de zolderraad uit de winkel. Inderdaad, een zwembandje. En het soort van deze soort, van deze buurt is, dat is een nieuwe buurt. En dan hebben ze toch ook veel, van andere, veel Hollanders. En die doen dan, in één keer zijn die ook direct met in de vastelavond betrokken. Die kinderen beginnen de liedjes te zingen. Dat is ontzettend belangrijk dat het ook vanuit die weken gevierd en gepromoot wordt. En dit is dat nummer, dat liedje wat er bij hoort in die basisschool. Volgens mij heel veel Niels daar.
Ja, ze hebben een gang moeten weg moeten zitten, een beetje verbasterd en daar hebben ze hun eigen tekst op gemaakt met gewoon. Daar hebben ze Niels trouwens, met de microfoon in beeld. En die wil live zingen, hè? Hoppakee. Wat dacht ik? Niks te playbacken. Talent in de dop. Ja. Goed zo. Applaus voor Niels en al zijn andere medeklasgenootjes. En dat is de spannende idee dat kind ze niet aanspreken, dat ze hem zo laten te merken is en dat beetje door zit. En zo'n kindje is de microfoon en die beginnen te zingen. En goed te zingen. Papa, ik moet nog zitten. Er zit altijd lui die zich op het laatste moment aanmelden. En dan krijgt ze natuurlijk een nummer dat gaat later in de optocht zit. Zo boven de 100. En dat zit op nummer 109. Dit is nummer 110. Dat is de Marottewagen. Maar dan voor nog jongens uit Münstergelijn. En voor hun is het debuut dit jaar in de optocht. Een beetje wier nemen ze zichzelf goed. Ook het heeft ermee te maken dat Münstergelijn net boeten de stadsgrens van Zittertlik. En de Marotten hebben dit jaar een nieuwe wagen, dat gaat je zo dadelijk zien. Dat is er al, kijk. En de Marotten hebben ook zelf metgeholpen aan het plekken en het werken aan de wagen. Maar daar waren ze niet zo handig in. En dat deelden de jongens van Münstergelijn goed. Dat waren we lachen. Hier de Raad van 11 met bovenop Forse Harry. Speciaal moment voor hem, want het is de laatste keer dat er waarschijnlijk midden in deze optocht nog sterker nog. Het is de laatste keer, want hij had aangekondigd door met te stoppen. Ja. Dus er wordt druk gezocht, zoals ook zogen in de optocht nog een opvolger voor Sahari. En hoe zegt hoe de rot van 11, maar het zijn niet 11 mannen, de rot, het zijn er meer. 22 of zo gaat. Ja. Nee, het is niet zo dat het per se 11 man moeten zijn. Ja, het zijn vuil man, maar het is ook veel te regelen. Dus steeds neem je stil wat allemaal op de gaaf komt als ze een rood van zit. Het is niet alleen maar zo op een zitting zitten en een glaasje bier drinken en al afroken. Het is een hoop werk. En die schmieten slok uit. Tenminste, als ik goed kijk. Ja. Bakken gaan de roede weer. Ik heb ook gehoord dat ze valse krinkeltjes uitsmieten, maar daar ben ik niet ganz zeker van. Het is zo dat is een actueel onderwerp. Dat het betaalmiddel hier op de markt het krekelke is, dat kan ze kopen. Maar nu zijn er lui die dat nog gemaakt hebben, valse versies van hebben. Tom Doesborg. Ja, de Wiese Rood van 11, de Raad van 11, het bestuur van de Marmotten, 12 keer 11 jaar, trekt hier voorbij op de markt voor het publiek. En die worden bediend met heel veel snoep, zoals dat hoort bij de president, de vorst, de voorzitter, Harry van den Broek, helemaal bovenop de wagen. Ook hij moet ons bedienen. Alaaf. En dan zometeen natuurlijk de prins van dit jaar, prins Michael van de jubilerende Marotten hier in Sittard. En die wagen die komt nu de markt op. Eerst de stadsgarde en daarna de prins uiteraard. Het is allemaal goed gezegd. Want dit is de Prinsengarde en dat is een traditie. Als de stadsprins zijn intrede maakt bij een zitting of gewoon op de straat, dan komt er een hele stoet geeft daar aan vooraf. En deze club hoort bij de Prinsengarde. Wat zijn dat voor jongens? De Prinsengarde is een club die de prins eigenlijk allemaal actief bijstaan in regelen. Zoals een beetje wie met Bieleman deed. Ze helpen met... ja, eigenlijk overal met. Ik kan ze zich niet voorstellen. Als er toeschrift gehouden moeten we afbreken, gaat opboeren, dan zijn ze daar. Is natuurlijk ook een knipoog naar het vorstelijke pleitje. Hè? Zus ook aan de kleier die ze hebben, aan die krulhoren. Is een beetje Keuls georiënteerd, denk ik. Ook qua uiterlijk dan bedoel. Het zit ook vaak bij zittingen. En in een van de laatste zittingen van dit jaar van de Marotten hebben ze ook een nieuwe dans gepresenteerd. Hè? Want ieder jaar op de zitting brengen ze een dans. En dat is dan meestal zo'n beetje totaal komisch, moet ik zeggen. Ja, omdat de jongens natuurlijk weten, dat is dansen doen ze niet iedere dag. Nee, dat doen ze 1 keer per jaar. Maar dit staan en dan kan zich dan wel voorstellen wie dat doet. Zie. Maar zijn in de vastelavond onmisbaar. Juliana, de eer om voor de prins te lopen. Oet, en dat zeven van de kleuren, Münstergelijn.
Het antwoord is nog niet binnen op de vraag waar rood, geel, blauw nu vandaan komt precies. En nog geen gereageerd? Nee, maar je mag het in blijven schikken naar de NOS of naar L1. Limburg komt de muziek. Dat is een event, of tenminste een bestrijksleedje. Het Bappie gecoverd. Als Beumen komt die muziek. En dat is een eer natuurlijk. Hè? Voor de Prinsenwagen. Ja, ze roleren eigenlijk alle verenigingen. Schuiven ieder jaar een plaats op naar vuur. En dan zitten ze weer achteraan. En de harmonie die vuur oploopt, die horen de prins toes aan hoes aan. En die maken dan vuur oplopen in een optocht. En de harmonie die nu vuur hem loopt, die brengen hem straks dan ook weer richting Hevers. Er wordt flink gesmeten, flink veel babbeltjes van het publiek in. Nu maakt het nog vanaf Esselgrond, die moet er van vasten. Hoppakee, nog één terrein. Maskers zingen, springen, roze, wat kan ze net al zingen? Laaf, alaaf, de marotte, appelsine, nonnen, votten. 3 dagen lang, dus laat maar gaan. Van Esselgrond, dit is het gedaan. Dat is gebeurd. En allemaal spelen ze dat. Natuurlijk voor de man die vandaag in de verte zijn op dat chique Prinsenwagen dat ieder jaar door het optochtcomité opnieuw weer geboet wordt. Ieder jaar een andere wagen met een ander thema. De Vrunjegroep van de Prins voorop. Dat zijn jongens van de handbalvereniging Sitardia. En Prins Michael den Dekker, dat is deze jong, zelf moet mogen zuiken. Dus is dat de jong Dekker appelsien in de heen gaat, hè, toch? Want hij is van, hij komt de groente- en de fruitwereld, Prins Michael den Dekker, de stadsprins. De pap, zoals al meerdere malen gezegd, hebben een fruithandel, een groentehandel op de markt. En daar mag Michael ook wel eens overnemen. Als de pap bijvoorbeeld op vakantie gaat, dan zet er Michael jong, zodat ik mag zoeken een keer doen. Vreug beginnen, vreug opstaan, haal werken. Ja, en dan belt Michael na afloop zo van, pap, het is allemaal goed gegaan, goed gegangen. En dan zegt de pap, jong, dat wist ik, want ik heb toch even stiekem via de webcam die ze op de markt hebben heb ik metgekeken. Om toch te kijken of ze de krom op Tito's opgezet. En dat is 100% waar, wat ze vertelt, hè. Hij had een interview gegeven in de Papegaai, het liefblad van de Marotte, daar heeft hij dit vooral inderdaad in verteld. En de worst gaat uitgesmeten, die appelsine. En dit is dan wat ze zus zeggen, als ze prinsbest of als ze vriend van de prinsbest, dan mogen ze met op de wagen. En dan is dat het beeld dat ze zus als ze door de optocht trekt. Toch weer een heel ander beeld dan dat ze de optocht vanaf de kantje kiks. En wel prinsen die zeggen net als ze na afloop zo van Prinsenjaar vlug zo van ja, wie hebben ze nu beleefd en wat vond je bijvoorbeeld van de doorkomst op de markt, dan zeggen ze toch altijd nou dat is wondervel. Dat is het chicste wat er is. Al die lui zien appelsine moet mogen schmieten en al die lui die ja, naar dicht kijken en zo'n appelsine willen hebben. En het zoiets wat ze met de vastelavond kunnen doen is geven. Die energie geven. Niet om een stem geven of je de prins heeft appelsine geven. Iedereen geeft aan iedereen zoveel. Dat is het zoiets wat de vastelavond de bijen hebben. Het moment dat er een foto in de herinnering opgeslagen moet worden door Michael. Want zo is ook dat de fanfare van Münsterlijn die de vastelavondslager van dit jaar speelt, zit er erin door. Geen het hoop, geen vreugde log in. Je kunt met papegaai uit. Dan zit er niet naar houten, blijft geen in de boot. Ook dat is ze gaat van leerdig met een nieuwe slager hier jaar op nu. Normaal zou ze zeggen, ik pak zo'n meisje wat gewoon lekker makkelijk lopen wat iedereen kent. En dan is het toch zo om te horen dat hij op zo'n maart de fanfare Juliana zit er breed doorspeelt. Compliment. En ze wilden eigenlijk alles samen. De muziek, de appelsine, het gevuil en de stadsprins van Zitter. Dan Kumper. De berg op voor de eerste keer. 24 jaar is er. Over een kleine maandje wordt er 24. En hij is deze dag toerende de vastelavond de baas van het Marotterie. De baas van Zittert, de baas over de appelsine. Het reed om Michael.
En ook zo die appelsine toch een traditie is de inblip. Ik spiegel al allemaal sloepen. Ik vind een appelsine is zo'n symbool van vastelavond. Van gezondheid, van vitamine. En ook chic weer de appelsine uitschmidt. Dat is dus dat er handbal en dat er ook met appelsine gaat. Dat is toch... Ja, dat moet voorzichtig zijn, want die kunnen heel mikken met die dingen. Het gaat heel soepel. Ja. Je hebt te weinig ogen om alles te zien en om alles in zich op te nemen. Met het chique prinsenpekje. Ook altijd keizer voor blauw of zwart. Hè? Kent volgens mij keizer is het prinsenpekje gemaakt wordt of ze een blauwe kleur wil hebben of een zwarte kleur. Zolang als ik weet zijn de prinsenpekjes zit er blauw. Ik geloof alleen moet ik even, dan moet ik niet leren. Franke Kamps houden rood, bordeaux rood geloof ik. Franke Kamps, een van de oud-prinsen, ook, van de oud-prinsen, ja. Ook politiek actief. En met dit beeld eindigen we dan. Zo bleef het dan achter naar de grote optocht in Sittard. Stadsprins Michael den Dekker die gaat nog op zijn tocht door Sittard. Maar wat betreft ons zit het erop. Hartelijk dank voor het kijken. Paul-Jean, bedankt voor het commentaar en die chique verhalen uit Sittard. Graag gedaan. En nog een hele fijne vastelavond. Vastelavond samen.